Het is weer vreemde midden, maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zit maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat nemen we wel Noorderwien live. En in elk geval de komende 3 uur weer een heel soort muzikaal vertier. En het is hier nog de laatste van decemberstap. Gaan we even op vakantie. 6 weekjes maar, dan ben we de 30 augustus weer. Radio, televisie of internet op alle mogelijke manieren ben we te volgen. Je wordt druk en gezellig en ouderwets bij mij droege was. Alhoewel ik van de morgen droege was kocht. En we hadden helte voortgooid, want ik vertrouwde het net helemaal, Regina. Ja? Dit roekt in ieder geval goed, maar... Ja, die jas die stond er correct achter hier. Dat was niet goed, hè? Nee, dat oorlibbert zelfs geen kat. Nee. Hè? Om maar even stil te staan bij sommige momentjes van nu technisch personeel, hè? Ja, die hun kot insliepen lidmatten had. En de plegers toen nou bij mij. Ja, nou ja, goed. Wij zijn zeer mineraal. Dit is net de kot, hè? Toch? Nee, dit is net de kat. Je weet maar nooit. Leuk dat ze best. Ja, leuk dus dat. Nog de scootjes hier in Westerman. Nee, maar ik wil me nou even een rochtsje op vloggen. Oké, hartstikke mooi. Nou, tot straks, letter. Volk, het komt er even bij. Volk, het is juist een mooi simmer scoot, jongen. Ja, ik dacht, ik neem een hoedje mooi, een zonnebril, die moet ik nog opzetten en een mooie shirtje. Maar dat had ik al even mooi bepaalde redenen te krijgen dat zij is. Ja, maar er zijn meer mensen die je zo omrennen. Ja, nou, sure. Adrie de Boer, die had hetzelfde hoedje op en ongeveer dezelfde zonnebril. Ja, wat een toeval. Ja, nou... En waar is nog meer mijn naam? Nou, Elze. Waar is Elze? Ja, die komt aan. Maar die skint echt zo'n hoedje en zijnzelfde zonnebril. Dat doen we net. Nee, ja, ik ben bij de was. Ja, jammer. Heel jammer. Ja. Ik ga even naar de volgende gast, hoe dat al is zit. Waarom ze zich verklaard had, ja, dat we wel. Een sidekick, barvrouw, mede-presentator, maar meestal gewoon omhing je. De meestal de was op eten. Maak mij het voluit, Marianne. Leuk dat je erbij bent van de Miggy. Ja, gezellig. Ja, die was, dat is wel een beetje een ding. Ja. Ik heb hem krijg in preun, maar... Deze is wat te doen, of niet? Ja, hij is wel te dwaan, maar het is net de oren die stelt niet. En ik ben nog een gewoontedier, dus Ja, precies. Oh jee. En dan ben ik er eens een keer op die dat er nog is en dan... Ik verdenk toch wel dat de kat van Martijn erin zit, maar... Oh, ja, dat wordt de running gag van Miggy. Hoe is het verder met jou? Ja, best. Hast vakantie of net? Nou, als je de 4-daagse feest en vakantie neemt. En daarna de Zwarte Cross. Waar de Black Eyed Peas komen. Oh, dat is te gek. Dat is wel even een childhood dream. Die beide evenementen, is dat ook gewoon heen voor de lol of had er een functie? Ik gewoon heen voor de lol. Ik in een buurt bij Martijn. Ja. Die zit overigens daar. Mocht meestal zitten, is de laatste Noorderwien. Dan kunnen we met een keer challeten. Dat is Martijn. Ja. Voor de mensen die de radio behouden, dat is een hele schone jonge heer. Nou, begin 20, hak hem op. Ja, wij vinden al naar Martijn. Hoi. Ja, Maar daar ging ik eventjes zien, want Martijn die is daar met Harm Edens, die doet verslag. ja, wat Noorderwind stoppen, maar ik denk we verhieren hem even. Ja, je verhieren mee, maar die op de bank zitten. Ja. Maar nee, ik ben er gewoon voor de lol. Ik heb een hele proteïeltje, Jan. Oh, hartstikke volle yield dan. Nee, ik ben er failliet deze week. Dat is het idee. Leuk, dat is best. Sidekick en alles. Voor mij in ieder geval de komende 3 uur. Volk het aan de kant dat ik maar daar ben. Ja, ik ga naar Williamstown Inc. Die heeft mij voor de derde keer staan hier. Ja, derde keer. Stel je hem zelf even voor. Ja, Henk Volkers, Ja. onbescheiden. Ja. Hoi Ut, Frank Huiting, good old Johan Boksem en Kees Mulder. Hij denkt, ja, ik ben echt slecht in naam, joh. Dat denk ik dat. Je bent de komende 2 uur te gast hier meerdere noemers spelen, dus daar praten we straks dan wel even over. Ik wil je eerst even nu dagen om het eerste noemer te doen. Gaan we doen. Hoe heet het? Sunday, baby. Oh, dat lijkt mij alleen in Noorderwien. Noorderwien live! Williamstown Inc. Live! Kom op, jongens! I gotta ride
Daar wil ik nog wel een paar nummers extra verjaren. Straks meer van William Towns Inc. Ja, ik heb het steeds terug. Het is een beetje tongbreker. Ja, dat is net heel makkelijk, nee. Nee. Daarom dacht ik het lauwer ik maar net. Hoe is toe? Wende. Oké, en doe je regels als simmerskuut? Ik kan geen Nederlands. Oh, Ik krijg geen Fries. nee, ik dacht, dan ga ik in het Fries, maar dan moet ik in het Nederlands dus. Ja, Oké. En waarom zie jij er zo zomers uit ook? omdat mijn moeder hier een videoclip laat presenteren of hoe dan ook. Ja, straks de primeur, hè? Vandaar het hoedje. Ja, Heb je al vakantie? ja, Wanneer heb je dat gekregen? Vandaag zeker, of niet? ja, vandaag. Jeetje. Ja, hoe lang? 6 weken. Ga je nog weg naar de camping? Ja, Oh, leuk. Ja. Klaar zo? ja. Dat wie wende? Ze hebben de goede outfit al aan. Mediatraining horen, yes, hoor. Dat, Ja. ja. Duidelijk blijven. Heel duidelijk bloeien. Geen Fries is geen Fries. Nee, hartstikke mooi. Goed. Dus grut trouwens, hè, die zwarte cross. Dat is gigantisch, hè? Ja, dat is echt bizar. Ja. Dat is echt bizar. 180, 200.000 mensen? Durf ik net te zeggen. Nee. Maar het is echt bizar. Is er meerdere dagen heen of niet? Ja, ik zoek alleen nog de sneus. Maar ja, toen kwam Vreten Black Eyed Peas. Ja. Ja, daar moest ik natuurlijk bij Een zijn. mutje wel, hoor. Ja, dat is echt een droom. En bands bukkers en dat soort dingen, vind je dat ook leuk of niet? Ja, dat ken ik zeker wel Ja, waarderen. ja, ja. Een paar bakjes op en dan precies, wil ja. dat ik wel. Bakje bier, bakje bier, bakje bier. Goed. We gaan naar de volgende muziek daar. Dat is sfeervol, de hak van. Het is elektronisch. En ik nog een mooie opschrijving vond ik op internet voor ik naar ze tag in. Wandering through Asia and nature closer to home inspired us to write music using unearthed sounds and natural structures. Voor waar is die tekst? Vandaag Volkert of net? Ja, die is van mij, ja, klopt. Is daar begonnen? Sferische muziek? Ja, kijk, dat kerst best eens. Ja, ik wie in 2013 een keer naar Nepal geweest. Dat was een mooie ervaring. Hele vriendelijke mensen in het algemeen daar. Vooral dat liet wel een grote indruk achter. Ja. Ja. Want we hadden bij keyboards en synthesizer hier van die Noors. Is dat was het altijd die en hast elektronische muziek meidje of net? Ja, ik heb heel soort in bands spelen ik. En ik ben vroeger begonnen mijn orgelles in Balzert. Ja, en ja, ik ben een beetje opgegroeid met Dire Straits en zo. En vol later kwam ik nog in de band van Hele Stellingwerk. Ja, daar is mij. Je bent bij Ekwas West, hè, met de band. Ja, dat is ongeveer zo'n 4 wielen hier. Keer, ja. Ja, goed. En dan beginnen er wat jaren voorbij en dan komt Emmaatje in. Ja, klopt. Ja. De dame die hier echt bij is. Je hebt intussen het duo Effa opricht. Zit ik het zo goed van net? Effa, ja, dat... ja. Hoe hij komt muzikaal troffen? Nou, zij zie ik op het conservatorium in Zwolle, daar zit ik. En ja, toen wie ik eigenlijk op zoek naar een jongeres. Ja. En toen ben ik hard inkomen in een café in Zwolle. Ja. Ik hem naar het taal. Want toen ik het jerde en ze ben ik al even dwaan, dan ik echt zoiets van, oh, dit maar wel even in de studio ha. Dus blij dat je hem er binnen. Versta je Fries? Klein beetje. Praat ik gewoon niet. Blij dat ik er ben, toch? Was het? Ja. Conservatorium. Ja, klopt. Zang. Zang, ja, zeker. Ja, in Zwolle. Waarmee begonnen? Met jazz, klassiek of gelijk al een beetje in deze sfeer? Een beetje wat sferische popmuziek? Toch wel een beetje begonnen. Het eerste jaar echt met jazz. En op een gegeven moment toen... ja, ik was zelf altijd heel erg fan van bijvoorbeeld bands als Radiohead. En toen ben ik daar ook veel weer in gaan duiken. En zo hebben we elkaar ook een beetje ontmoet inderdaad in die kroeg. En daar een beetje jammen op dat soort nummers. En toen, ja. Uiteindelijk werd het vrij elektronisch, ja. Ja. Gaan we straks verder over praten. Ik wou jullie uitnodigen om het eerste nummer te gaan doen. Dat is Effa. Hoe heet het? Northern Lights. Live in Noorderwien. I didn't see the light. I didn't notice. Been wasting all this time.
Prachtig, mooie, sfeervolle muziek van FAE-VVA. Als het ziek is trouwens, zit ik op Spotify. Straks doen ze nog meer Emma Poppink en Volkert Hofstra. Amon, kom er even bij. Want Amon, daar gaan we straks op praten, nog heel kwart even. Sil Snijn richting Brazilië. Dus voordat hij voort is, kreeg ik nog een mailtje van hem. Ik ga een fantastisch talent via de Sterrenfabriek Willem Meijzer krijg voor decemberstop nog even optreden. Muriel, Justiert Kleer. Wat is een talent hè, die jij mee hebt genomen? Ja, zeker. Dit is echt een buitensporig goed talent. Ja. En ik wil gewoon dat ze hier haar debuut gaat maken natuurlijk. Want je weet, ze wordt gewoon beroemd. Dat kan ik nu al vertellen. Ja. Dus hier gaat het beginnen. Hij begon bij Sterrenfabriek. Het begon bij Sterrenfabriek. Maar ja, de tv-debuut en radiodebuut moet natuurlijk hier altijd gebeuren. Ik ben het helemaal met je eens. Jullie doen met Sterrenfabriek heel veel met talent. En dit is daar dus een voorbeeld van. Dat je zegt van, hey, komen jonge kinderen binnen. En die begeleiden jullie helemaal hè? Ja, precies. Daar gaan we het traject mee aan. Die gaan we helemaal... gaan we alle kneepjes van de vak gaan we leren. We gaan ze voorbereiden op optreden zoals deze. En ja, we gaan proberen ze zo ver mogelijk in hun carrière te helpen, vooruit te komen. Maar het ligt ook een groot deel aan hun. Hè, wat willen zij bereiken? Hoe hard zijn zij ervoor bereid om ervoor te gaan? Hoe meer zij ervoor bereid zijn, hoe meer wij ook kunnen en willen doen. Nou, en dat is in dit geval ook met Muriel is dat wel een heel duidelijk geval. En we zijn enorm trots op haar. Ik ga naar haar toe. Dankjewel, jongen. Straks praten we nog even. Hij gaat naar Brazil, Muriel. Hallo. Dankjewel. Leuk dat je bent. Ja, ik zeg nu al dankjewel. Je moet dat nummer nog doen, hè? Ja, klopt. Ja. Misschien ben ik wel zenuwachtiger dan jou. Dat zou maar kunnen. Ben je zenuwachtig? Maar valt wel mee. Ja, oké. Hoe lang zing je al? Eigenlijk al sinds ik kan praten. Oké, ja. Oh, dat is al heel lang. Ja. Maar voor mij kan je hartstikke goed praten. Ja. En goed zingen. Bedankt. Is het leuk bij de Sterrenfabriek? Ja. Oké. Goed begeleiding. Ja. En je wilt wereldberoemd worden? Ziggo Dome, Amsterdam Arena? Ja, dat hoop ik wel. Ja, gewoon alles. Ja. Welk nummer ga je doen? All I Want. Okay. Zullen we maar niet lang gewoon zo... Ja, ik kan me voorstellen. Dames en heren, live in Noorderwien, Muriel! Nothing more to hear you knocking at my door. 'Cause if I could see your face once more, I could die you happy man, I'm sure. When you said your last goodbye, died a little bit inside. I lay in tears in bed all night, alone without you by my side. But if you loved me, why'd you leave me? Take my body, take my body. All I want is, and all I need is to find somebody. I find somebody like you. So you brought out the best of me, a part of me I've never seen. You took my soul and wiped it clean. Our love was made for movie screens. But if you loved me,
geweldig. Ja, dan laten we hem ook helemaal uitklinken. Wauw. Bedankt. Ging het een beetje? Ja, het ging wel goed. Ja, want thuis ben je aan het oefenen en dan gaat het meestal goed en niet goed. En dan sta je hier in de studio met camera's. Ja, het ging wel goed. Ja. Wat ga je nog verder doen? Meer van dit soort nummers uit je hoofd leren? Volgend jaar ga ik ook zelf nummers schrijven. Dus ik hoop dat ik die dan ook kan performen. Hoop, dat moet gewoon. Ja, als het goed is wel. You got a deal. Jij komt hier gewoon weer terug, oké? Beloofd. Ja, hou ik je aan. Hartstikke mooi. Jonge man en talent binnen hier meer als welkom in Noorderwind Live. Straks nog volle meer live muziek hier vanuit de studio, maar eerst Night Nice. Zo, dat is leuk van Social Deal. Met de gratis Social Deal app maak je kans op een droomreis ter waarde van €3000. Die ga ik meteen even downloaden. Met de monteur meekijken? Hoeft niet meer in de werkplaats. Dat kan gewoon op je telefoon. Kun je op afstand beslissen wat je wilt laten vervangen. Opel Onderhoud. Lekker duidelijk. Sterk staaltje Opel. Een droomreis winnen van €3000? Dat wil ik ook. Ik download nu die Social Deal app. Nu bij Kruidvat voordeel in de tent. Alle Garnier gezichtsverzorging en gezichtsreiniging 50% korting. Dat scheelt de helft. Daar zeg ik geen nee tegen hoor. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Heb jij de Social Deal app al? Download hem gratis en maak kans op €3000. Je espresso-machine houdt van zacht. Je vaatwasser houdt van zacht. Je douche houdt van zacht. Zacht houdt van Aquacel. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Aquacel, de kracht van zacht. Voel jij je verantwoordelijk voor de veiligheid van anderen? Meld je dan nu aan voor een baan bij brandwachthuren.nl. Gastheer van Veiligheid. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Asus zit mij Noorderwind Live. Onder mijn optreden van EFA, het elektronische duo dat we hier te gast hadden. Dit alles en nog volle meer, graag straks. Maar eerst het Nijs uit de provincie met Dieter Seijers. Om wat te dwan aan het groeiental inbraken in de gemeenten Noord-Eerst-Friesland en Dantemadiel roept de politie de inwoners van die gemeenten op om vertochte situaties te melden via 112. Maar wanneer doe je dat dan? Gemeentewetvier Simon Bosma. Het is een beetje het onderbuikgevoel. Meesten kennen hun eigen buurt het beste. Die weten van wat je thuis en tussen aanhalingstekens wat is hier vreemd. En als meesten denken van nou, dit is nu weer gedrag. Meesten maaien dan 112 bellen. In Noord-Eerst-Friesland en Dantemadiel hebben zo'n maaien een dikke 20 inbraken west en dat binnen er meer als gewoon waai. Het Friesland College gaat een gearwerking om met de nieuwe McDonald's-vestigingen in Friesland. Leerlingen van de opleiding Fast Service en Catering van het Friesland College zullen meewerken in de vestigingen en ze krijgen direct een pad van haar opleiding. De scholen ziet het bewust contact met de bedrijven in de regio, omdat dat vaak ook de toekomstige werkjouwers van de leerlingen binnen. De nieuwe slinker die het online is bij Vijfhuizen van het gemaal de Heining naar de Waatzee liet het vertuten te dwan voor de natuur in het gebied. Dat wie ik de bedoeling, maar ja, de natuur liet meestal iets net dwingen, maar toch liet het helemaal net verkeerd bij Vijfhuizen, zo het districtsraad Jan-Jelle Jongsma van het Friese Geer. Er zijn een heel soort kluten die haaien in om jou en bred, maar ook de koppen die zitten hier, maar grijdenvogels als leeuw en stroomleeuw, tjerkjes, skriezen, ja je kent ze net bedenken of het zit je of in de slang of in omjouwing van de slang te breeden. Dus ja, wat dat dan gaat, ben we na een jaar al hartstikke tevreden over het resultaat qua breedvogels in elk geval. Parkeergarage De Klanderij in Ljouwert wordt deze dagen onder handen nam toch maar liefst 30 streetkunstners. Het is een onderdeel van het project Writers Block dat ontstaan is in het culturele Haatstad hier. Net alle mensen die in de buurt van de garage wenjen zijn blij met het initiatief. Ze zijn benauwd voor het eindresultaat, zei het organisator Koen Haringa. Die angst die komt denk ik deels weg uit het feit dat we het hebben over graffiti. En graffiti heeft natuurlijk voornamelijk onder een wat oudere generatie een wat meer vandalistisch imago. Maar we denken dat als we ze zondag een toertje geven, die hebben ze natuurlijk aangeboden dat ze hun mening wel hebben bijgesteld. Want ja, het was hier grijs en het is hier denk ik zondag heel mooi.
Het waar dan. De lucht is bruin, er is kans op buien, maar tonger en haag allemaal tussen terug, lid de Cinemax-Jen. Er zit een matige en vrij krachtige en wat westelijke wind en het is een graad als 20. Morgen bruine lucht, maar het is wel meer droog en morgen wordt het 18 graden. Hulp nodig? Echt voordelig klussen deze zomer? Win dan je geld terug bij Multimate of Hubo. Hoe? Simpel. Upload je kassabon en iedere week is er een winnaar. Multimate of Hubo helpt. Wij zijn er altijd en overal. Bij je thuis, op de fiets, in de auto. Wij laten je lachen. Vertellen je wat er in de wereld gebeurt. En draaien jouw favoriete muziek. Wij zijn er als je alleen bent. Of juist samen. Je ziet ons niet. Maar je hoort ons wel. Luister nu naar de digitale radio van morgen. Je hoort ons allemaal op DAB+. Het nieuwe geluid van radio. Dus die leuke schilderjongens hebben mijn hele huis geschilderd. En ze vertellen wat het kost. Ik zeg, zo weinig? Willen de heren dan nu iets heel erg lekkers bij de koffie? Met Glansgarant wordt uw huis 10 jaar lang geschilderd en onderhouden voor een vast laag bedrag per maand. Het Glansgarant onderhoudsabonnement. Kijk op glansgarant.nl. Het is de week van de digitale radio. Luister naar je favoriete station en maak kans op een DAB+ radio. DAB+, het nieuwe geluid van radio. Op zoek naar een heerlijke geur? Nu bij Easy Paris Excel. 25% korting op bijna alle geuren. In de winkel of op easyparisexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. Omroep Friesland, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Een lekkere chaos hier is. De was nog net iets op is. Dames en heren, publiekje, er is nog droege was. Deze is wel te vertrouwen trouwens. Ja, nee, ik hier was kocht. Ik weet net dat ik dat op voor je dan heb ik de vastzijde van de kranten morgen. Dat wil ik net op net de verkeerde manier. Marianne, kom er even bij. Marianne Kleinste is barvrouw, sidekick, omhinger, dwarsbongel, mede-presentator. Wat best nog meer? Sportinstructrice. Ja, een presentatrice en Ja. doe van alles. Gewoon lekker gezellig. Leuk is de beste. Slaap vooral. Ja, slaap wel. Oh, dan best heel bouwwolk. Hey, ik ga die hulp even nodig. Maar ik zal even zien naar Martijn. Martijn? Geef me nog wel. Oh. Ik hier vliegen week Gurbe Douwstra hier te gast. Die had een prachtig nieuw album uit. Op een paard. Mooi project. En in het kader daarvan had hij 2 huiskamerconcerten in ieder geval beloofd voor te gaan. Oh, ja, dan moet je wat je beloven mee doen. Maar dan gaat Gurbe op vakantie. En die hebben we nog aan de telefoon. We moeten nog 2 winnaars eruit. Hij moest me even helpen. Marianne erbij. Gurbe, goeiemiddag. Ja, goeiemiddag Willem. Ja, 16 boetelang, zei hij nog net. Nou, dat valt wat hè. Ik zit krijg me op in de Piesbos in de buurt van Rotterdam. In een plakje dat heet Ottoland. Ja, hoe is het waar, hè? Je krijgt een onhure tongerbui, hoor. Ja. Mijn protowetter, maar het is nou weer droog, liep het erop. Ik weet net, ja, het is nou weer droog, maar het is net het allerbeste waar. We hebben trouwens wel mooi waar gooien. Dus, een blokje. Ja. Maar wist je vriend Wieke, dank ervoor nog trouwens mijn aantal muzikanten om die nieuwe album te presenteren op een paard. Ja. Ik zeg op internet een heel soort goede reacties, dus ik kan me voorstellen dat is een mooie weekendhoorn hast, of net? Ja, het is altijd leuk dat zo'n album best lang mijn meesten omwerken heeft, dat het dan ik toch de meesten die het meer goed ontvangen wordt. Dus ja. Goed, ik weet dat de belbuis, maar Marianne Kleinste zit je mij, want hier is mijn envelop op met al je noemers erin en ik vreeg je volgers. Ja. En Adrie even, want die ben je verklaard mij hoorden op. Je moet je pet even houden maar jongens. Zo, dan kunnen we. Ja, en die ene helpt er door weer in de hoort. Ja, en Adrie de boer in de oren hoort. Eerlijk verdelen. Ja, hij is wel leeg. Ja, is hij leeg? Ja, hij is leeg. Hoe werkt het systeem, Gurbe? Hoe is het in dan bij die lotjes van die kriegen? Ja, dat ben alle keer op die post-it stickertjes, daar zit aan de binnenkant zien alle nummers van 001 tot 99. Als dat al je met de handen hier zelf? Ja, ja joh, er zit een werk. Pensionado. Er zit een werkoffert, joh, dat was net wel, maar goed, dat ik al je bij de handen hier. Ik heb ze al je netjes dichtplakt en ik heb hier voor mij een list met alle mensen die bij de eerste 100 zitten. Dus dat nou uit elke hoort even, waar is de trekking dwaan? Marianne zal de trekking dwaan en Volker en Adrie hadden met lotjes in hun hoert, hun simmergoed erin. Dus een pet of zo. Oké. Zullen we de eerste Gurbe? Even goed troreren ik zal even
Het is Kreklingo, Ja. jongens. En Helly er even niet uit. Winnaar nummer 1 van een huiskamerconcert van Gerben Douwstra. Komt al in of neemt de meeske mij? Nee, dit is een intiem solo-concert. Kijk, nou. Ja. Nummer. Krijgen we een roffeltje? Ja, no. De drummer is er net. Oh, oké, we hebben een drummer. Nou, dan heb ik een roffeltje. Nummer 85. 84. Maar even snel zeggen waar dat is. Je hebt 84. Oh, dat is leuk. Hij is niet wel stil, hè? Dat is Hans Stavorcius in Amsterdam. Dus ik maak naar Amsterdam daar. Oh, blikje. Nou, dan maakt 16e buurt, jong, van Rotterdam naar Amsterdam. Ja, dat Omreis, ik zal even contact met je. Hans Stavorcius in Amsterdam. Nee, prachtig. De eerste winnaar van het huiskamerconcert van Gerben Douwstra. Ik weer naar nummer 2. Die komt uit de pet van Adrie. Krijg wij geen roffeltje natuurlijk. Nee. Zit ik nou mooi dichtplakt? De drummer van de band is net het huisje, denk ik. Dus wel een beetje. Hij is wel Nijels, dat hij ik net is. Ik ben heel benieuwd. Nummer 58. Nummer 58, dames en heren. 58. Dat is leuk. Nee, ik in Amsterdam. Nee. Dat is mijn collega, maar die collega René Koster in Ljouwert. Nee, ja. Nou, die wonen bij mij in de buurt hier in Ljouwert, in flats. Dus mag omheen. Dat is toch echt een vreeshast? Nee, dat vond ik wat ja. Goed, wat leuk. Prachtig, man. Nou, 2 goede winnaars. En doe makkers natuurlijk mijn hubbel afspraken wanneer, hoe laat en hoe het al je komt. Hoe lang ben je nog op vakantie, Gerben? Nou, ik denk ook ergens iedereen van Takenwinkel weer tussenkomt. Ja, maar het was dat prachtige album nog promoten, hè? Op een paard. Mooi album, ja, complimenten bij deze. Oké, hey, en ook bedankt voor het mijwerkje. Bij deze, jongen, dankjewel. Jo. Gerben. Hoi. Gerben Douwstra aan de telefoon. We bellen je eigenlijk nooit, mensen die dit sturen, maar Joert wel. Marianne, we gaan nou nog een simmerclip praten, maar doe ons nog wat zeggen om Muriel. Ja, dat je als je fjetje nier binnen, want ze is nog maar fjetje nier, dat je dan al zo zelfbewust en zelfverzekerd even je zo'n nummer stint. Ongelooflijk. Ja, dat vind ik heel knap. En dan staan strot, hè? Ja, ik doe goed, jongen. Heel knap. Ja, nee, Amon het net te volle zijn, die gaat het echt mooi zien. Nou, en ik vind het fantastisch dat er mensen binnen die het zo'n famke bugelieren. Dat is... Nou ja, dat is het mooie. Als ze zo jong zijn en je zo'n bult talent, kan het natuurlijk heel makkelijk fout gaan. Ik ben plenty of voorbeelden van. En dan heb je dit en dan, dat is natuurlijk hartstikke mooi. Dus bij de Sterrenfabriek, stukje promotie voor. Maar dat je dan op die manier natuurlijk begeleiden worden. Dat is fantastisch. De Sterrenfabriek is geen talpa, dus daar maken we gewoon een reclame voor. Amon, kom er even bij. Doe hier nog even een oproep voor Muriel. En dan gaan we naar een clip en dan maken we nog naar de muziek. Maar doe hier ook nog van Muriel nog even een oproep. Hè? Ten eerste Marianne, echt super bedankt. Hè? Ja. Super, dankjewel. Waar ik naar op zoek ben, al een tijdje, zijn bekende Friesen, BF'ers, die met Muriel samen een nummer zouden willen maken. Ik heb al Elske de Wal heb ik al benaderd, Siep van der Ploeg en Iris Kroes. Tot nu toe nog 0 op request. Dus ik hoop dat hier een bekende Fries naar zit te kijken en dat hij zegt, oké, deze meid die ga ik helpen en we gaan samen een prachtig mooi nummer maken. Dat zou fijn zijn. Goed zo, we praten straks verder. Adrie, kom er even snel bij. Straks praten we nog even verder. Volkert, Elze en dochter natuurlijk. Wende met mediatraining. Hallo Wende, zullen we het interview met jou doen? Nee. Oh, mooi. Straks draaien we hem. Eerst even, je bent een prachtige jongen. Dit had je naar je clip te maken. Ja, dit ben onze clipkleren. Neem het maar. De KK'tjes, de clipkleren. Ja. Dus die clip, er zit deze kleren in. Volkert is net helemaal in tenue, maar wel haast. Hij smokkelt een beetje. Hij smokkelt een beetje, maar dan maakt het al geen neer uit. Elze, hoe bist er bij deze heren te loren kwam om een simmernoemer op te nemen? Ja, nou, ik kwam Adrie kan mij zien op iPop. En die zei van, ik ga Veske, was toch daar het refrein niet jongen. Ja. En dan ga ik even naar luisteren en ik denk, dit is wel heel erg fout. Ja. Dat jij ook een beetje bij de simmer. Ik denk, dit mag ik maar doen. Ja. Dit is te fout. Een moderne guilty pleasure. Dus ik ga ja zijn en zo gaan we een keer bij Klaske zitten. En we gaan een keer boaten nou, bij de lei en de hele middag in zon. Dat is weer heel leuk. Te gek. Ja, weer heel erg leuk. Ja, mooie clip. We gaan maar aan, ik draai, maar dat is een klus, hè? Of zo'n clip ik te maken. Ik bedoel, noem maar eens jongens in je, maar dan die clip nog, hè? Nee, het is een feestje. Ja? Ja, ik ga hem verder net in de kop plakken. Nee, dat scheelt wel. Nee, maar dat is just het straks wel. Het weer echt hartstikke leuk. Het waaide alleen nog windkracht 8, denk ik, of zo. Dat is weer lichtelijk een probleem. Alles over mij nam hier het leien binnen 4 minuten met een leep muizen. Dus nee, het weer echt voortwaait al. Ja. Maar we hebben proto willen gaan. En dat staat die clip uit. Het is een MKF. Mooi foute clip is het. Ja, mooi toch? Ja. Guilty pleasure. En met nog iemand, die doet net. Andries, die hier horen bezig heeft, maar die doe ik maar, hè? Andries de Jong. Ja, Andries de Jong. Hij bent het krijgt als mij ook in de teken. En die zit nog ergens in het midden van het land of zo.
Dus die zei, nou jongens, je maar even. Nou, we zeiden, komt wel goed. We praten er straks verder op. Wil lekker simmers omhingen hier, want ik geef weer naar het duo Effa, Volkert en Emma. Ja, ik moet even nadenken. Het zijn allemaal namen, maar doe ik het in één keer goed ook nog. En dat op mijn 50ste. Mooi hè, je 50ste zelfs. Wij jou de studio even nog in, want ik had zien zijn je meidje mooi sfeervolle muziek. Ik ben altijd de drok dezelfde. Dus zijn je zo'n laatste uitsturing van december, maar heb ik wel even een rustpuntje creëren. En je meidje wel muziek, daar past ik wel een lekker cocktailtje bij volgens mij. Een beetje onderuit. Ja, toch? Ja, absoluut. Ik denk het wel cocktail of thee of ja, wat je wilt. Ja. Goed. Welk nummer begin bij? Dit is Beacons. Effa, live in Noorderwind.
drown my head in, wait for tomorrow. Why can't we be who we are? Where'd you go? Where'd you go? Were you ever there? You always just disappear after a while. Tonight, look back like the first time, like forever. Why can't we be who we are? Cast down our heads and pray for tomorrow. Nothing left here. Dankjewel. Cause I break down when you say
outside and inside these walls of day and night. Oh, I can change my colors every day. Be soundless as the darkness in space. Where will I go? Tears have showed me the way. And in this downward spiral, I could savor every moment with you. Now I can say it, say it, say it, and meet you by the ever after amber waves. Smaak valt net te twisten, maar dit is mijn smaak. Maar in ieder geval woon dan ben ik blij dat ze die Wien, Emma Poppink en natuurlijk ook Volkert Hofstra weer. Hè? Ja. Wauw, mooi, dankjewel. Ja, dankjewel dat we hier mochten spelen. Ik nodig je bij deze uit om voor de volgende keer hier weer te komen. Jullie hebben inmiddels wel wat materiaal uit. Hè? Het staat wat op Spotify. Ja, we hebben net in juni een EP uitgebracht. Rainbow's End heet die. En daar staan 5 tracks op. Dus die kunnen jullie allemaal gratis beluisteren. Soort van. Zijn de plannen? Wat willen jullie? We willen heel graag meer muziek maken. We gaan dit weekend lekker muziek opnemen in Groningen. Ja. Dus meer muziek maken, meer spelen. Dus dat is zijn onze plannen. Tot de volgende keer. Ja. Hartstikke mooi. Kissefine, F-A-E-V-V-A op internet. En natuurlijk Spotify, Facebook, op alle mogelijke manieren. Dan heel kwart, straks leveren de clipje in, maar wie maakt ze al een beetje warm. Leuke clip, worden. Wist al wat die Simmers sfeer, Volkert? Je hoort net natuurlijk, het is zo brozzig aan het eten. Het is zwitterig, hè? Ja, poeh. En, maar die clipopname daar, dat weer dus alles behalve Simmer. Ik vertel daar een stuk wat hoor in mijn column trouwens. Okay. Maar het weer was zodanig leuk dat wij dus Monsignant besloten hebben dat het naar meer smaakt. Dus wij willen eigenlijk elk seizoen we zo'n ongelooflijk foute song maken. Iets fout, ja, mooi man. Goed, straks, we laten beginnen. We praten ook nog even met de oren clipmakkers en de muziekmakkers. Maar eerst het ijs. Als de rest van Nederland ultra relaxed op het strand lijdt te niksen, ziet Friesland stief van de spanning. Het scootjesiel. Is dit hier een dikke poesterwien? Het vierlepper. Ja, giet mooi. De PC. En die gaat er wel door heen. Het is weer haar Savier. Simmer in Friesland. Maar het scootjesiel, de frullen en de PC. Maar ik het vierleppen, de snitswieken en al die oorrichtenpunten. Omroep Friesland zit er bovenop. Meer weten? Check omroepfriesland.nl of de Omroep-app.
En dan komt hij maar zien en brengt die bal naar het perk. En ja, weer een zitbal. Ja, dat is Keertsen in Friesland. Wees erbij. Snijn, 14 juli, herenhaatklossenvrije formage om alle woorden in Bolsert. Zorg ik op knkb.nl. Gaslicht.com. Dat is makkelijk en eerlijk energie vergelijken. Bespaar tot honderden euro's op je energierekening met onze super eenvoudige overstapservice. Door consumenten beoordeeld met een 9,4. Heb je toch nog een vraag? Dan staan onze energiespecialisten 7 dagen per week voor je klaar. Dus waar wacht je nog op? Ga direct naar gaslicht.com. Het Keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken toch. Drukkerij van der Eems en Opel dealer Engelsma en Winia. Wij zijn Boekenvoordeel. Bij ons de leukste films en series voor jong en oud. Nu voordelig kinderkijkplezier. Hotel Transylvanië 3, Smallfoot en meer dan 100 andere topfilms. Deze zomer 1+1 gratis. Boekenvoordeel. Wij blijven je verrassen. Doe jij het ook? Ja, elke vrijdag past de prik. Doe jij het ook? Kan niet zonder. En dat op mijn leeftijd. Doe jij het ook? Tuurlijk. En zonder douchen, weer door. Doe jij het al? 1 keer per week 20 minuten trainen bij Fit20. Gegarandeerd resultaat. Kijk op fit20.nl voor de studio bij jou in de buurt. Rij jij net als ik ook weinig in je auto? Ik heb nu Bundels. De voordelige autoverzekering voor als je weinig rijdt. Check jouw besparing op bundels.nl. Bundels met een Z. Doe jij het ook? Fit in 20 minuten per week. Kijk op fit20.nl voor de studio bij jou in de buurt. Bespaar op je autoverzekering met Bundels. Een initiatief van Nationale Nederlanden. Natuurbegraafplak Friesland in Nijwanne en Bremer Wildernis in Sondel. Doe kiest er zelfs die eigen plak uit. Sjog op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Dorald Megens met het NOS-journaal. Een automobilist die op de Amsterdamse ringweg A10 bij een verkeersruzie 2 motorrijders doodreed, moet 8 jaar de cel in voor doodslag. Daarna mag hij nog 4 jaar geen auto besturen. In december vorig jaar werd de man uit Krommenie op de A10 afgesneden door de motor. Hij raakte daardoor de vangrail, zette vervolgens de achtervolging in en reed de motor met meer dan 100 km per uur aan. De 44-jarige motorrijder en bijrijder van 34 kwamen om het leven. Volgens de rechtbank heeft de dader zich laten leiden door zijn emoties. 9 Joodse nazi-slachtoffers of hun nabestaanden zijn door de gemeente Den Haag gecompenseerd voor belastingen die ze na de oorlog kregen opgelegd. Zo moesten slachtoffers alsnog erfpacht betalen over hun Haagse huis dat door de nazi's in de oorlogsjaren in beslag was genomen. Burgemeester Krikke noemt de naheffingen nu kil en weinig invoelend. De slachtoffers krijgen in totaal €55.000 schadevergoeding. Krikke ging zelf met een bos bloemen langs bij een van de 9 die zijn gecompenseerd, een vrouw van 104. In een aantal steden in Frankrijk is het vannacht onrustig geweest nadat het Algerijnse voetbalelftal Ivoorkust had uitgeschakeld in de kwartfinale van de Afrika Cup. Algerijnse supporters vernielden winkels en auto's en gooiden stenen naar de politie. De Champs-Élysées in Parijs werd door de voetbalfans afgesloten voor het verkeer. Bij de rellen viel 1 dode, een vrouw werd geschept door een automobilist die hard door de straten van Montpellier reed. Door het hele land werden ruim 70 mensen opgepakt, 20 politieagenten raakten gewond. In Oost-Afghanistan heeft een zelfmoordterrorist van 13 zichzelf opgeblazen op een bruiloft. Onder de 5 gasten die werden gedood is een stammenleider die waarschijnlijk het doelwit was. Tientallen feestgangers raakten gewond. De verantwoordelijkheid voor de aanslag is nog niet opgeëist. De Taliban worden verdacht, maar die ontkennen. Het weer. In het binnenland trekken vanmiddag felle regen- en onweersbuien over. Vanuit het westen wordt het wel weer droger. Het is 19 tot 23 graden. Morgen nog een enkele bui, af en toe zon en dan 18 tot 21 graden. Dit was het NOS-journaal. Als is het 12 uur van Noorderwind Live. Onder andere mijn optreden van Vocal Roses. Maar natuurlijk nog volle en volle meer. Graag dadelijk. It's Sjen, Sjog, Sjoen. Een tentoonstelling over beeldkunstner Its Willemsma. Deze zomer gratis rondleidingen in Obe. Meer informatie op tresor.nl. Sommige beslissingen veranderen uw leven. Zoals kiezen voor de Range Rover Evoque Hello Edition. Ontdek een nieuwe wereld in design, kwaliteit en rijplezier. Op de weg en off-road. Standaard met automaat, vierwielaandrijving, navigatie en nog veel meer.
De Evoque Hello Edition. Beschikbaar vanaf €61.990. Financial lease vanaf €399 per maand. Meer informatie op landrover.nl of bij de dealer. Land Rover. Above and beyond. Multiple sclerose is een zenuwslopende ziekte die veel vragen oproept. Hebt u een vraag over leven met MS en weet u niet waar u met uw vraag terecht kunt? Bel dan het MS-loket. Dat brengt u in contact met de juiste deskundige die antwoord kan geven op uw vraag. Bel 0800 1066 voor de weg van vraag naar antwoord. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur van het muzikale dwarsplein van Friesland. Er komen een soort meeskendel om te spelen. Soms ook even te praten. Oelbigge Leaks een clip die we straks draaien gaan. De cliffhanger wordt steeds meer clifferig. Wat dat allemaal langer. Goed. Ja. Hoe zit het nou met die Elze? Ik hoor net weten bij hem heen. Maar vakantieplan, camping dus? Ja. Bist u een kampeerder? Ja, zeker. Ja, we weten nog net wat we heen gaan. Wat de zin een beetje noffelijk is. Ja, dat ligt een beetje van het waar al heen. Ja, of naar boven, naar onder, naar links of naar rechts. Ja. Dat is wel lekker. Al geen agenda dus. Nee, we gaan nog geen bestemming. Is het haast Safir of net? Dat mag nog lang wachten. Nee, we zijn nog een weekje thuis. En dan gaan we. Ja, lekker. Adrie, hoe zit het met jij? Ja, hier verder naar Scandinavië. Oh, lekker. Ja, lekker joh. Mooi vet en we zitten wel. Busje, tent, camper. Camperke. Ja. Kijk, wat een leven, hè? Oh jong, hartstikke mooi. Ja. Is er zo'n man die al heel lang met de camper geert of net? Of, Ja, ik heb 8 jaar hebben we al een VW-camper gehad. Die hebben we inruilen, want het wordt al wat oud. En, de hoed wat strammer. Nee, ik bedoel de bus, hè? Oh! Ja, ik dat. Oh, er zijn steeds duurdere campers. Iets groter. Gaat het goed financieel, meneer? Een heel tonnetje. Ja. En Volkert, hoe gist u op een fietsen net? Nou, ik ken het niet eens op Nee. Oh, daarna op een fietsen. Dat moet verschil blijven, hè? Ja, dus jij werkpaarden en jij zie je paarden. Ja, nou ja, maar je bent nog jong, hè? Zeggen ze dan. Ik ken het al, ik hoor al net zo'n oud. Bist u ook in vakantie gegaan of had je gewoon echt niet geld net? Nou, ik heb heel bij de vleet, alleen ik heb geen tijd om op vakantie te gaan. Nee, ik moet gewoon lekker spelen. En dat is echt heel wat werk. En dat vind ik misschien zelfs nog wel leuker om op vakantie te gaan. Simmers, noem het. Hoe ben je lekker in de studio ingegaan? Want Adrie had het scrum, maar hij hem er daar nog mee bemoeid? Of wie het gewoon kleer, Constantinsjongen en huppa, give me een hoes? Nou, lichtelijke bemoeienis. Net heel praat, hè, Arie? Nee, maar de bemoeienis niet zo gewoon dat het noemer ik, dan maak ik nog. Ja, hè? Ja, echt geweldig. Okay, ja. Dus, nou, hè? Nee, ze is heel bescheiden, nou, maar dat is echt weer. Ja. Ze is in de clip, is ze gewoon eigenlijk het boegbeeld van het fest geworden. Maar zit ik een heel mooi idee erin verwerken en daar was ze nou heel bescheiden over. Maar dat is echt, dat het nummer echt helemaal makkelijk zodat het nou is. Okay. Nou, die hebben we straks meer door. Ik ga naar Williamstown Inc. Oké, ik ga ook nog Nighting beginnen blokken in Hingen, terwijl het net hoeft. Het is een prachtige naam trouwens. Hoe ben je daar bij de band naar elkaar trouwens? Johan die woont aan Willemstad. En dan vertaal je, maar dan kom je op Williamstown. En Inc is, weet ik niet zo goed. Dat is Included. Incorporated. En wat dan ook. Ja, precies. Ja. Speel je met Prodder? Ben je Prodderpaard of net? Je moet toch helemaal in het Nederlands doen, sorry. Ben je veel op pad? Ja, nou ja, 1 keer in de maand gemiddeld. Oh, lekker man. En morgenavond in Ouwelwijk. Ja. En de Koperen Pomp. Ja. En samen met Jaap Lauwers en de Losse Bende in de Openluchttheater in Appelscha, 28 juli. Ja, leuk. Ja, prachtige locatie, man. Constant aan het schrijven of dat soort dingen? Of hoe werkt dat bij jullie? Of juist niet? Of, Nou, ja... lekker oefenen, biertje erbij? Lekker repeteren, biertje erbij. En we proberen wel eens wat op papier te krijgen. En dat lukt dan niet zo goed, want we hebben dan wel een heel groot repertoire. En daar wil je dan ook wel weer bijhouden, weet je wel. Want ja, er is altijd wel weer een optreden ergens wat eraan zit. Zo gaan die dingen. En zo gaan die dingen. En we zijn... los van de muziek ook nog met andere dingen bezig. Dus, ja. En jullie zijn gewoon lekker, volgens mij, een groepje liefhebbers. We zijn lekker spelen. We zijn liefhebbers en we spelen lekker. We doen de dingen die we leuk vinden ook.
We zeggen ook wel eens wat, nou, hebben we niet zoveel zin in. Dat is niet arrogant, maar nou, zo weet je wel. Moet toch kunnen? We hebben die leeftijd ook dat we dat mogen doen, toch? Pure luxe. Precies, pure luxe. Ja. Nou, goed. En dat voor een Drents-Friese band, moet ik er dan ook nog bij. Ja, en Gronings tegenwoordig. Oh, sorry. Frank is een stadje zelfs. Ja. Staat hier ook nog? Ja, ook nog. Oh, mijn jongen. Ja. Nou goed. Ja, toch even niet fris. Welke nummers game spelen? We gaan nou La Grande. Ja? Ja. En daarna? I Loved Another Woman. En daarna? Je gaat draaien op en jou maar even. Ja, we doen wel wat. Dames en heren, draaien nummers achterkomen. William Towns en Killa Noorderwind. Dank je. Rumors spreading around in the Texas town about that shack outside London. You know what I'm talking about, right? Let me know if you want to go to that old mountain. They got a lot of nice girls over there, right? Every night, and now it been mistaken. And you go, and every time, but now I've been mistaken. Wow! Let's hear it now, young man. Ja, oorverdovende stilte. Dankjewel. Got the blues of the night. I can't see no light. You're gonna wait till the other men say. Got the blues of the night. Why don't you treat me right? You're gonna stay till the other man's way. I give you all my
Got the blues tonight. Don't you treat me right. You're gonna wait till the other man's away. Got the blues tonight. Why don't you treat me right? I'm gonna wait. I didn't stay. I give you all my love. I give you all my love, making it sad. Got a blues tonight. Don't you treat me right. You're gonna wait till the other man's away. Got a blues tonight. Why don't you treat me right? You're gonna wait till the other man's away. I give you all my love. Out of my head now. I give you all my love. Out of my head now. I give you, well, I give you all my love now. I give you all my love. Treat me right. Give you all my love. Mooi, dankjewel. My baby's gone and left me. I'm crying by myself. My baby's gone and left me. I'm crying by myself. I loved another woman. She didn't treat me right. She was a real good woman. She didn't mean no harm.
dankjewel jongens. Dankjewel. Williamstown Inc. Ladies and gentlemen, met mijn Viven smijt je geweldige muziek. Ik heb genoten, dankjewel. Mooi, dankjewel. Wij vonden het hartstikke mooi hier weer te zijn. Halve week werken we? Halve week. Wat zei je? Koper en pomp. Ja. Ja. Hoe laat? Het 10 uur begint het. Hartstikke mooi, man. Tot de volgende keer, jongens. Ja, graag. Dankjewel. Je bent fantastisch. Shows alive. Ik ga naar de bar, want daar is er natuurlijk al hierin zomerstenu. Waar via hem gaat de clip even nog kon in. Elzer, want hij daar. Gosh, Ja. ik ben gastzangeres, hè? Ja. Bist ook VJ? Ja, nou, dit is de wonderbaarlijke clip. We hebben al lang naar verlangen. Sinne Simmer. Ja, mooi. Ja. Bleed mij, fouters, guilty pleasure. Ja, dat is erg leuk. Ja. Wij vinden het heel leuk. Alvast fijne vakantie. Hey, alvast fijne vakantie. Hij is nog een column straks. Ja, ik beloof nog even. Ja, ik bedoel, nou, ik begin tenminste naar de clip ben ik fut. Ik mag nog een paar dingetjes waar voor op vakantie gaan. Maar ik moet nog even zeggen, de clip is makkelijk door Theo Galama. Nou, bij deze. Gaan we alles zijn? Mooi, dit is hem! Hallo hey, wat een zinnensimmer. En zonder het gedonder, dat jij weer mooie dagen. Of dikke drup en Rijn, of rug op steende kragen. Man, wat is dit lekker, de simmer zonder vragen. Hallo hey, wat een zinnensimmer. Noffelijk op het wetter, of soepen op de camping. Blikken van de Aldi, champagne in de branding. Man, wat is dit fijn, perfecte simmerfeeling. Wow, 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 een simmer. Wat binnen wij mooi fut niet. In Friesland, de Maren en de Wadden. Thuis in eigen land, op iets best in de zinnen. En niet aan de hand. Lekker bakken boeken in die eigen achtertuin. Vergeet en zonder zwargen, bak nou dat vlees met bruin. En toch is maar een pilsje, neem de zelfs ook in. Het is vrij en het is gezellig, man, dit zweken krijgen zien. Hallo hey, wat een zinnesimmer. Een feestje van de meesken, wat speel je en wat leid je? Wat heeft nog mee te weesken om je wat lol te meidjen? Gezicht nu te plooi, man wat is dit mooi. Wow, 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 een simmer. Wat binnen wij mooi fut niet. In Friesland, de Maren en de Wadden. Thuis in eigen land, op iets best in de zinnen. En niet aan de hand. Cultuur is zo belangrijk, door ons oren dingen. Geen eens naar je festival, keep je eens een kaartje. Voor die weddaadje, keep je eens een kaartje van een goeie vent. Vernuiver je en pluster om een vrouw of om een vent. Keep je eens een kaartje, voor die weddaadje. Wow, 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 een simmer. Wat binnen wij mooi fut niet. In Friesland, de Maren en de Wadden. Thuis in eigen land, op iets best in de zinnen. En niet aan de hand. Wow, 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 een simmer. Wat binnen wij mooi fut niet. In Friesland, de Maren en de Wadden. Thuis in eigen land, op iets best in de zinnen. En niet aan de hand. Ja, prachtig. Ik zeg gewoon een simmerhit. Ik zeg nog even pluggen bij de collega's. Dat komt goed, Adrie, Ja, dankjewel. dat is super jong, want ik bedoel, daar heb ik voor bedoeld. Hè, speciaal een beetje maken voor de omroep. Prachtig. Ja. We gaan hem draaien, ik beloof het. Dankjewel, goeie vakantie. Goed, ik en een man, daar straks praten we nog wel even. Hij is vaak de gast. Meestal met een heel paar kilometer te rijden trouwens om hier te komen. Roland Verstappen, leuk dat je er bent. Welkom weer. Ja, dankjewel. Straks praten. Ja, is goed. Eerst even een nummer. Ja, helemaal prima. Welke ga je doen? Daar. Live in, Noorderwin.
ben ik koud. Kom binnen uit de wind, hartstikke blauw. Onder iets met die echt zint, dan zie ik jou. Je zegt om maar even wat als nu al thuis. Lieve schat, daar brandt het vuur. Buiten basisstormen praten stil. Enkel voor je wil ik zijn. Daar is waar ik van houd in de warmte van jou. Daar slaap ik in je ogen en drink ik uit je mond. Daar val ik in je armen en heelt je stem mijn wond. Daar droom ik op je lichaam, maar vult te hard mijn hoofd. Jouw leven is het lang. En dan ben ik stil. Mis ik even niet het doel, want wat ik wil, wat ik even niet meer voel, dan wil ik zijn. Daar is waar ik van houd in de warmte van jou. Daar slaap ik in je ogen en drink ik uit je mond. Daar val ik in je armen en heelt je stem mijn wond. Daar droom ik op je lichaam en vult je hart mijn hoofd. Daar open jij je handen, wat ik nooit had geloofd. Daar slaap ik in je ogen en drink ik uit je mond. Daar val ik in je armen en vult je stem mijn wond. Daar droom ik op je lichaam en vult je hart mijn hoofd. Daar open jij je handen, open jij mijn handen. Dan open jij mijn handen. Daar droom ik op je lichaam en vult je hart mijn hoofd. Daar open jij je handen, dat ik nooit had geloofd. Roland Verstappen straks dat er nog 2 nummers hier in hetzelfde jaar horen dat de Vocal Roses nog optreden zullen. Hast een beetje naar die zin, Marianne? Ja, superleuk. Hij is de huisbouffier als Sjoen. Ja, dat is een gigantische hoen, hè? Ja, dat is de waakhoen van de omroep. Ja, ik zit erin bij zitten voor de mensen die het radio ervoor. Klaske Verwerduis mij een enorme grote hoen aankwam. Hij is denk ik 15 centimeter. Ja, ongeveer. Wat voor soort is dit? Dit is een chihuahua. Ah, wat een Dit macht. is een Sjoerd Steegstraat in hondje. Kijk, hoe groot wordt dit uiteindelijk? Of bloedt het zo? Net volle groot. Wat een schat. Ja, mooi net. Het is een skat. Vind je net nice? Voordeeluitjes.nl. Boek nu Hotel de Elderschans in Zeeland. 3 dagen all-inclusive, 139,50. Voordeeluitjes.nl. Waar je deze zomer ook op vakantie gaat, Kruidvat gaat met je mee. Want bij ons vind je alles om je vakantie goed voor te bereiden. Zoals paracetamol, reistabletten en diarree-remmers. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Lees voor het kopen de aanwijzing op de verpakking. Voordeeluitjes.nl. Boek nu een 5-daagse mini-vakantie naar de beste en leukste hotels al vanaf €119. Voordeeluitjes.nl. De steekmug, de tijgermug, de kriebelmug, de irritante mug. Gelukkig is er Afterbite. De handige pen die je snel helpt na de steek. Afterbite, nu verkrijgbaar bij Kruidvat. Je espresso-machine houdt van zacht. Je vaatwasser houdt van zacht. Je douche houdt van zacht. Zacht houdt van Aquacel. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Aquacel, de kracht van zacht. Weg van de drukte. Geniet van Thüringen. Met fantastische natuur en de cultuur in historische steden zoals Weimar en Erfurt. Fiets of wandel de mooiste routes en kom helemaal tot rust. Het kan allemaal in Thüringen. Het groene hart van Duitsland. Slechts 6 uur rijden van Nederland.
Ontdek meer op vakantie-turingen.nl. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Roland Verstappen zal straks nog 2 nummers spelen en ik Vocal Roses. Je gaat noemen hoe bierdrinkende vrouwenskreun. Goed, ik ben heel benieuwd. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Dieter Sijers. Er is een gedragscode opgesteld voor mensen die met een drone vliegen wollen op het watergebied. Binnen de regels zitten er net in, het gaat om een advies. Bestuurders van drones worden oproepen om rekening te houden met beesten, natuur en orenmensen. Het ministerie van Natuur docht vooral ook een beroep op het zoenen verstaan van de dronevlieger. De gedragscode geldt tot juni takomier. Daarna veroordeelt het Europese beleid voor drones en dat kan dan ook weer gevolgen hebben voor de regels in het watergebied. Om wat te doen aan het groeiental inbraken in de gemeenten West-Friesland en Dantemadiel, roept de politie de inwoners van die gemeenten op om vertochte situaties te melden via 112. Maar wanneer doe je dat dan? Gemeentebestuurder Simon Bosma. Het is een beetje het onderbuikgevoel. Mensen kennen hun eigen buurt het beste. Die weten van wat je thuis en tussen aanhalingstekens wat is hier vreemd. En als mensen denken van nou, dit is nu voor gedrag, mensen maaien dan 112 bellen. In West-Friesland en Dantemadiel hebben zond maaien een dikke 20 inbraken west en dat binnen er meer als gewoon waai. Erik Schouten bleef definitief bij Cambuur. De centrale verdediger doet alles kofkop proef met de selectie van de Ljouters Maai. Cambuur is intussen uitzoeken van zijn kwaliteit en hij laat Schouten daarom nou voor 2 seizoenen vast. Schouten is 27 jaar en speelde de alronde seizoen voor FC Volendam. Voor die club spelen er goed 150 wedstrijden. Ja, dat ziet er in de jeugd van AZ en in die periode had er spelen voor jeugdteams van het Nederlands elftal. Het Friesland College gaat een geerwerking om maar de nieuwe vestigingen van McDonald's in Friesland. Leerlingen van de opleiding Fast Service en Catering van het Friesland College zullen meewerken in de vestigingen en ze krijgen er een deel van haar opleiding. De squale ziet het bewust contact met de bedrijven in de regio, omdat het vaak ook de toekomstige werkjouwers van de leerlingen binnen. Het waar dan. De lucht is bruin en er is kans op buien met tonger en hagel. Tussen terug kan de zinnen direct bij komen. Er zit een matige, vrij krachtige noordwestelijke wind en het is een graad als 20. Morgen een bruine lucht, maar het is wel meer droog en dan wordt het 18 graden. Was ik net in de apotheek? Vergeet ik toch nog iets te vragen. Gelukkig zei de apotheker, je kunt ook altijd op apotheek.nl kijken. Voor extra uitleg of handige filmpjes. De beste medicijnwebsite van Nederland. Apotheek.nl. Even opscheppen over onze nieuwste kruidvatactie. Nu gratis 400 gram schepsnoep bij 2 actieproducten van bijvoorbeeld Andrelon en Dof. En kans op een snoepreisje naar Ibiza. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. De beste medicijnwebsite van Nederland. Apotheek.nl. Ook voor uw vakantie. Huidverzorging die echt werkt, dat wil iedereen wel, toch? Ik ben Marjolein Leenaerts, dermatoloog. En heb zelf een productlijn voor de huid ontwikkeld. Producten zonder poespas en betaalbaar. Dr. Leenaerts. Van dagcrème, zonnebrand tot babybillenzalf. Probeer het nu, Dr. Leenaerts. Lieve oma, de vakantie is heel leuk in onze auto. En ik heb zo lekker geslapen in de stoel achterin. Nu is de kaart vol. Doei, Jip. Met Citroën begint de vakantie onderweg. Rij nog deze zomer in de nieuwe Citroën C5 Aircross SUV met advanced comfortstoelen. Private lease al vanaf €499 per maand. Kijk op citroën.nl. Citroën. Ken jij de huidverzorging van Dr. Leenaerts al? Probeer het zelf. Vanaf nu exclusief bij Ethos. Omroep Friesland, Noorderwierlijn, bij Willem de Vries. En we gaan lekker terug bij Noorderwiel Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar op dit staat de Vocal Roses lekker onder het soundchecken binnen. Ja, cool. Cool, hè? Ja, heel cool. Ze zijn helemaal rokjes hetzelfde, squand hetzelfde. Prachtig, hè? Een soort dresscode. Ja, heel mooi. Ja, het ziet er heel leuk uit, maar de sound is ook wel lekker. Ja, toch te kijken, ja. Marianne Kleinstein, een beetje hoe het sidekick, maar er komt ook nog een beetje reclame meidje. Net alleen voor de Zwarte Cross trouwens. Voor mij is het al Steve uitverkocht, hoe zit het daar? Ja, dat is al heel lang heel stief uitverkocht. Ja. Dus ik ben wel een van de lucky ones. Rock'n'roll. Rock'n'roll. Hey, we kennen Dick van Iepen Up. Ja, klopt. Je gaat even simmenstop, hoe zit het? Wij hebben simmenstop tot 28 augustus en dan moet ik even mijn telefoon erbij pakken, Oh. want ik wil even reclame meidje. Mij. Nou, wij hebben al een aantal onderwerpen vaststaan en de kerst op Facebook al die zelf op aanwezig zetten. En ik zal even spieken, want we hebben een heel leuk lijstje met alle dingen. En ik ken bijvoorbeeld al Cuteness Overload. Dat wordt een van de uitstuurings.
Help. Cute, wat ga je te doen? Ja, hoe schattige beestjes op internet. Dus lieve kattenfilmpjes en alles. Dus dat is al heel erg leuk. Hondjes, zoals die van klas. Ja, nou ja, dit is dus al cuteness overload. We gaan het hebben over wat Tinder maar je brein doet. Maar ik bijvoorbeeld hoe gay voetbal is. Hoe gay voetbal is? Ja. Nou ja, Oké. dat is Iepen Up Live. Ja, grappig. Dus dat soort dingen hebben we al gedaan. En op Facebook kerst nou via Iepen Up Live, de Facebookpagina, bij evenementen moest dan even klikken. En er zit een heel rijtje onderwerpen. En dan kerst die zelf op aanwezig zetten. Oh, leuk man. 28 augustus de eerste wet dus. Ja, klopt. Neushoorn, het café trouwens, kist bijwijzen. De gang is hartstikke vergezen. Kerst altijd gewoon sabbuis ben rennen. En de bar is hier. Bar is altijd hier. Het is altijd gezellig. Kijk, beetje, in dorp zegt, hoe raar de klink wordt vergeleken met Noorden Wien. Gewoon lekker, een zoete inval, gezellig. Wij doen pro de muziek en je praten iets meer. Ja, wij lullen wat meer. Wij zijn echt een talkshow. Ja. Maar wij hebben altijd muziek. En ik vaak wel Fries talent wat we hebben. Dus wat dat dan gaat is het wel vergelijkbaar, ja. Straks weer bij die weer om. Ik ga even naar die dames thuis, met uw welnemen. Ik had door de Volker Roses. En als je nummer hoe bier beginnen te doen, dan denk ik toch, dan mag ik eens even wat meer van weten. Ik viel me ook wel een beetje schuldig, want het waren van die keurige dames. En die ging uitnodigen hier in de studio. En toen kwamen ze de stoere kerels van Mark Kelly's in. Dat is alweer een tijdje geleden, hè? Dat is al een Moskov-Kalien, ja. En je bent een beetje ontvoerd destijds. Ja, dat klopt, ja. We zien de gang toen mij nog meer pas op ons festival, Cross Guitars. Pas je hem perfect bij. In die mooie jurkjes, leuke muziek. Dus wij mooi en we komen daar en we zien, oh je man, grote button en zwarte shirts. Ja, speakerjekjes. Juist, wij dachten, oké. Maar het was zo ontzettend leuk. We stemden de tieren voor de 4e keer stien. Dus het was een groot succes. En sinds die tijd drink je een bier dus. Ja, nou, iets. Jouw hun gewoon schuld. Ja. Jouw hun gewoon de schuld, ja. Mark Kelly's had je hem onder drank zet. Ja, klopt. Het is ook de schuld van hun. Ja. Maar je speelt dus al een hele tijd. Dus geef maar lekker en meer. Ja, we zijn echt wel druk aan de gang. We hebben de oude tijd echt wel al 3 keer in de maand spelen. Nou, en als het dan een fulltime baan bij hebt, dan dat is druk zo. Hartstikke leuk, ja. Ben je er nog verkerings of ben je hem gewoon vrijgezelle meid niet lekker aan rock'n'roll binnen? Nou, we zijn alle keer bezet. Dus beperkt rock'n'roll, begreep ik. Of de man mij net mij. Nou, voor de rock, maar net rol. Nee, zoiets, ja. Hey, je hebt een single uit. Ja, dat klopt, ja. Je hebt dus hoe bier. Ja, een echte vrouw drinkt bier. Ja? Ja. Waarom? Nou ja, als je voorheen doen we dat niet. Toen waren we onder best en onder mixjes en onder wien. En we kregen van de mal nooit iets oors aan bier. Die helden gewoon niet oors. En wij hadden eigenlijk geen keus. En eigenlijk sindsdien ben wij on bier gaan en ben we het dan een beetje van houden gaan. Ja. En dus hebben daar een eigen nummer op schreven. Ja, nou ja, al die mooie biertjes jongen, we zijn dat ken wij ik. Ja, we kunnen beter. Dacht ik. Wat mij horen, je maakt je eigen nummers, maar je hebt ook wat covers. Is het een beetje een mix wat je meestal doorgaat live? Ja, eigenlijk hier ben we echt aan het scroen gaan. Want we hebben een doel, wij willen eigen muziek maken. Ja. En we hebben nog een EP, nou die is nou in de maak. Ja, we zijn de studio ben wij in ieder geval clear. Ja. En degene achter de knoppen die er nog druk bezig. Maar gewoon mixed worden? Ja, en dan doe is september, oktober om dat clear te gaan. Okay. En wij ronden dit nummer. Dan kom je hier dus weer dus. Ja, zelfs. Nou, bij deze. Ja, had de EP al een titel of zoiets? Of, Ja, die heet Dream. Dream. Ja. Of Dream, ja. In principe de rest van de noemers ben ik. Ja, Dream en bier. Ik moet het nog even bij elkaar zien te denken. Maar. Ja, nou, dat komt wel goed, hè. I have a dream en dan zit er een pilsje klaar. Nou, zoiets, ja. Ik vind het leuk dat je binnen. De dresscode, hebben we daar lang over vergaderen trouwens of net? Nee, zo. Zelfde schoon, rokje, alles hetzelfde? Ja, zo schiet het heel simpel. Ja, hè? Ja, maar ja. Ik zeg het helemaal van me. Lekker de hele jaar vergadering. Ik vind het leuk dat je er bent. Je hebt jongen en speel je prachtige muziek. Je hebt door 2 nummers. Wat mij betreft achter elkaar rond. Dus welke 2 game doen? We beginnen met ons eigen, echt vrouw drinkt bier. En daarna door Black Horse en de Cherry Tree. Ik ben er helemaal voor. Dames en heren, jou een applaus. Volko Rose! Doet ik nog een pampje van een hier als 15 bier. Hier en wij wel gouders op paard. Naar kantine of café, naar kroeg of matinee. Altijd maar wat dronken waard. Dan kwamen we bij de bar en moesten we bestellen. Betocht ik werk zin on hier. Een mixje of wat bessen, of wat sterker zat ze hier. Dan zijn ze door net zo grappig, dan krijg je gewoon bier. Het is bier, een echte vrouw drinkt bier. De hoest me net tevreden, mag het liefst drinken wol. Een echte vrouw drinkt bier. En
En nooit ik in de kroegen kom, wit als een in. Deze vrouw drinkt bier. Dan ging gewoon bestellen, maar wat vingers in de lucht. Ideale manier. Wie let tot vierde voet, de binnen zit niet wend. De ober wist net waar hij deed. Wat kan ik voor u inschenken? Een wijntje of 4? Dus zei ik, doe net zo grappig en ja, me gewoon bier. Het is weer een echte vrouw drinkt bier. De hoest me net te vregen wat ik het liefste drinken wil. Een echte vrouw drinkt bier. Ja, het is weer een echte vrouw drinkt bier. De hoest me net te vregen wat ik het liefste drinken wil. Een echte vrouw drinkt bier. Want bier is lekker en goed kippen en boppen dat. Hoe stal in het onthouden, hoe vol als hel je maakt. O, sinds ik doe net zo grappig. Ja, me gewoon bier. O, sinds ik doe net zo grappig. Ja, me gewoon bier. O, sinds ik doe net zo grappig. Ja, me gewoon bier. O, sinds ik doe net zo grappig. En ja, me gewoon bier. Is weer een echte vrouw drinkt bier. De hoest me net te vregen wat ik het liefste drinken wil. Een echte vrouw drinkt bier. Ja, het is weer een echte vrouw drinkt bier. De hoest me net te vregen wat ik het liefste drinken wil. Een echte vrouw drinkt bier. Ja, een echte vrouw drinkt bier. Ja, een echte vrouw drinkt bier. Vocal Roses, maar even van instrument wisselen. Zodat je op mee. Er moet even sjouwd worden, maar dit ding fort of net? Och heen. Ja, je moet even verbouwen dus. Ja, dat, nou ja. Oh, zo goed, zo goed. We dachten voor de variatie is het wel leuk. Ja, dat. Je hebt nog een cover gedaan ook, hè? Ja, absoluut. Nou, dat was. Ik ben net van het praktische. Wat zei? Nee, kijk net, ja? Nee, lang leven de chaos. Kijk even naar de Jam Space spelers. Martijn had net zijn beste duim, zijn katters van een week in, dus ik moest even een grapje van hem meidje. Ben je een familie van Guns N'? Ja. Ja, hè? Ja. Dit was het grapje, Martijn? Van hem mooi wie het eerste wat er zei. Nou goed. Grappig, hè? Ja, Ja, we hadden een hele leuke groep collega's. ja, ik merk het, ja. Nou, ik moest het al even wat vol lullen. Hey, Jorrit. Hoi Wil. Hoe heet het? Mukpop. Ja, weer leuk, hè? Een grapje mooi, hè? Ja, heel leuk. Is ook nog grapjes of niet? Wat zei je? Ja, heet het niet gewoon, mocht we een mop doen. Maar ja, die. Dat toch geen of net? Poeh, dat is wel heel gauw. Nou, Vocal Roses. Ja. Ben je klaar? Ja, zeker. Welk nummer ga ik op het waar? Black Horse and the Cherry Tree. Ah, hartstikke mooi. Altijd live in Noorderwien. Vocal Roses. My heart knows me better than I know myself, so I'm gonna let it do all the talking. I came across a place in the middle of nowhere with a big black horse and a cherry tree. I felt a little fear up on my back. I said, don't look back, just keep on walking. But a big black horse said, look this way. He said, hey little lady, will you marry me? But I said, no, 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 no. I said, no, no, you're not the one for me. I said, no, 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 no. I said, no, no, you're not the one for me. Stop to dance for a beat or two. And I cut some cord and I shouldn't have done it, and it won't forgive me after all these years. So I sent to a place in the middle of nowhere with a
tree. And it won't come back 'cause it's oh so happy and I've got a hole for the world to see. But I said no, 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 no. I said no, no, you're not the one for me. I said no, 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 no. I said no, no, you're not the one for me. I said no, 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 you're not the one for me. Yeah, I said no, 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 you're not the one for me. Yeah. Not for me. Yeah. You're not the one for me. Yeah, I said big black horse and a cherry tree. I can't quite get there 'cause my heart forsaken me. Big black horse and a cherry tree. I can't quite get there 'cause my heart forsaken me. I can't quite get there 'cause my heart forsaken me. I can't quite get there 'cause my heart and a cherry tree. I can't quite get there 'cause my heart forsaken me. No, no, no. I can't quite get there 'cause my heart and a cherry tree. I can't quite get there 'cause my heart forsaken me. Wauw. Top vrouwje, top trio. Vocal Roses, single is uit. Echte vrouwje, echt een echte vrouw, drinkt bier. Hoe is hij te krijgen, te verkrijgen? Hij zit op Spotify, hij zit op YouTube, volgens mij ook iCloud en al die andere dingen. Alle bekende kanalen. Ja. En verder, nou ja, zodra de EP clear is, houden de website, houden dus Facebook, alles in de gaten. En dan wordt het bekendmaken. En Noorderwien, want dan kom je weg. Ja, zeker. You got a deal. You got a deal. Tot de volgende keer. Vocal Roses! Oh, ik stuiter hier bijna over een monitor. Oh. Ja, want ik moet weer naar de andere kant van de studio. En ik ga een prachtig album in handen. Jouw weg nog gewoon voor voet. Dus als die in houdt, mail me even. NW van Noorderwien, @omroepfriesland.nl. Roland Verstappen overeind. Met dezelfde letters die ik ooit op een LP zeg van de Sex Pistols in eind jaren 20 trouwens. Nevermind the Bollocks. Ja. Nou weet ik ook. Is het een punkalbum geworden of niet? Nee, dat is toch wel ook weer niet. Nee, hè? Nee. Wel een beetje great hits. Ja, het soort overzichtsalbum is het eigenlijk van 35 jaar liedjes schrijven. Ja. Opnieuw opgenomen? Sommige dingen wel, andere dingen zijn weer de originele versies. Bijvoorbeeld helemaal niet. Zij ze wonder zijn zeg maar echt de originele versies uit 394. Maar er staan ook weer dingen uit die nog nooit op cd zijn uitgekomen. En ja, dus eigenlijk een overzicht. Je noemt alleen de hits. Had je niet de neiging om dan weer de studio in te gaan om er een andere versie van te maken? Of juist niet? Ja, ik heb uiteindelijk een aantal dingen die nooit op cd zijn gekomen. Dus die had ik nog liggen. En ja, weet je kunt aan het knutselen blijven. En eigenlijk is een liedje nooit af. Nee. Maar het zijn wel liedjes die mensen wel aanspreken. Dus, en ja, ik heb wel bij het samenstellen van het album bedacht van... Ze zijn allemaal eigenlijk ooit bijvoorbeeld op single uitgekomen. Dus ja... Ben je de studio in geweest met muzikanten weer? Hoe werkt dat? Ja, de meeste liedjes zijn echt door echte muzikanten ingespeeld. Maar en ook zeker niet de minste. Marco Borsato Band heb ik meegewerkt. Met de band van Frank Boeien hebben we een aantal dingen opgenomen in het verleden. Ik heb ook samen met Ferdinand C, Cor Mutsers. Ja, het zijn... maar ik zag ook weer filmpjes van jou op Facebook. Volgens mij van redelijk recent. Ben je weer met een accordeonist op pad? Ja, dat is iemand uit mijn band. Ja, doe je wel met z'n tweeën ook dingen? Ja, dat doen we ook. En we hadden eigenlijk ook hier graag met z'n tweeën willen zitten. Maar hij was net een dag te vroeg op vakantie. Vrijdagmiddag, hè? Ja, moeilijke middag, ja. Goed jongen, album, jou het fort nogmaals. NW van Noorderwien, @omroepfriesland.nl of lid en een berichtje achter op Facebook. Is het album binnen. Een overzichtsalbum van Roland Verstappen. Straks praten we dan wel even, maar eerst 2 nummers live. Welke ga je doen? Ik zit te denken aan Zij ze wonder, wat toch een hit geweest is. Ja. En een liedje wat eigenlijk ooit in 1996 op tv geweest is. Alleen Walsen met jou.
En ik hoop dat ik de tekst daar nog van weet. Maar daar gaan we het zien zo meteen. Die weet ik ook niet meer, dus je kan er van maken wat je wilt. Het valt ons niet op. Okay. Tenzij je hele rare dingen gaat doen. Ja, nee, maar laat ik... Afijn, maar dat is een geruststelling. Mooi dat je er weer bent. Ik ga die graag te gast. Rollen Verstappen, live in Noorderwien! Haar ogen hebben toverkracht. En haar glimlach geeft haar overmacht. Voor haar wordt zelfs de tram tot staan gebracht. Zij is een wonder. Zelf heeft ze alles niet zo door. En even keek daar ook meneer Pastoor. Naar de hemel lachte en liep door. Zag hij een wonder. Oh, ze is zo bijzonder. En die vee die hoort bij mij, houdt van mij. Dat is wat ze zei. En al word ik 100, nooit meer kan ik zonder. Want elke dag zo'n wonder. Is dat geen wonder? Nooit meer kan ik zonder. Want zij is een wonder. Schuwen met z'n eten uit haar hand. Auto's stoppen even aan de kant. En kappers letten niet meer op hun klant. Zij is een wonder. Zelf heeft ze alles niet zo door. Maar even keek daar ook meneer Pastoor. Naar de hemel lachte en liep door. Zag hij een wonder. Oh, ze is zo bijzonder. En die vee die hoort bij mij, houdt van mij. Dat is wat ze zei. En al word ik 100, nooit meer kan ik zonder. Want elke dag zo'n wonder. Is dat geen wonder? Dat is wat ze zei. En al word ik 100. Want zij is een wonder. Zij is een wonder. Ook al word ik 100, zij blijft een wonder. Ja, zij is een wonder. Dankjewel, dankjewel. Ja, een capootje erop. En dan gaan we walsen. Ik dans naar geluk. Ik wals met jou alleen. Jij bij mijn stuk. Een heerlijk blok aan mijn been. Voor jou word ik wakker. Jij bent de reden waarom ik vroeg op wil staan. Jij bent de wals die ik dans. Ik begin weer vooraan. Ik wil alleen walsen
dat ik bouw, daar woon ik in. Dus laat me erin. Jij bent wat ik wil. Ik twijfel nergens aan. Ben ik ooit wat stil, dan vraag je wat scheelt eraan. Jij ook meteen aan mijn stem, of ik van binnen lach of liever huil. Jij ziet het steeds in mijn ogen als ik mij verschuil. Ik wil alleen walsen met jou, alleen walsen met jou. Dansen tot de morgen vroeg, dansen naar een nieuw begin. Ik wil alleen walsen met jou, alleen walsen met jou. Jij bent het huis dat ik bouw, daar woon ik in. Dus laat me erin. Jij hoort meteen aan mijn stem, of ik van binnen lach of liever huil. Jij ziet het steeds in mijn ogen als ik mij verschuil. Ik wil alleen walsen met jou, alleen walsen met jou. Dansen tot de morgen vroeg, dansen naar een nieuw begin. Ik wil alleen walsen met jou, alleen walsen met jou. Jij bent het huis dat ik bouw, daar woon ik in. Dus laat me in. Dankjewel. Prachtig. Roland Verstappen live hier. En straks praten we nog even een piepvol. Dat zeggen wij hier in Friesland. En dat gaat door zijn album. Het is een beetje een oerzichtalbum. Greatest Hits, maar dat ik neem. Overeind is de titel. En Roland Verstappen weer hem aansluit in het volgende uur. Maar we beginnen eerst op naar het Nijs. Als de rest van Nederland ultra relaxed op het strand lijdt te niksen, is hier Friesland stief van de spanning. Het scootsstation. Is dit hier een dikke poesterwien? Het vierlepper. Ja, giet mooi, giet mooi. De PC. Die gaat er wel doorheen, hè. Het is weer Hassa 4. Simmer in Friesland. Maar het scootsstation, de frullen en de PC. Maar ik het vierleppen, de snitswieken en al die oorrichtenpunten. Omroep Friesland zit er bovenop. Meer weten? Check omroepfriesland.nl of de Omroep-app. En dan komt die machine aan en brengt die bal naar het perken. Ja, weer een zitbal. Ja, dat is keertje in Friesland. Wees erbij. Freed, 12 juli, herenhaatklassenvrije formage om 11 jaren in Jereveen. En dameshaatklasse troggenoorlotje om 11 jaren in Bolsert. Zorg ik op knkb.nl. Sommige beslissingen veranderen uw leven. Zoals kiezen voor de Range Rover Evoque Hello Edition. Ontdek een nieuwe wereld in design, kwaliteit en rijplezier. Op de weg en off-road. Standaard met automaat, vierwielaandrijving, navigatie en nog veel meer. De Evoque Hello Edition. Beschikbaar vanaf €61.990. Financial lease vanaf €399 per maand. Meer informatie op landrover.nl of bij de dealer. Land Rover. Above and beyond. Het keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken door Drukkerij van der Eems en Opel dealer Engelsma en Winia. Mega beauty voordeel bij Trekpleister. Nu alle John Frieda haarverzorging en styling 1+1 gratis. En ook 1+1 gratis op alle merken mascara. Trekpleister. Altijd meer drogist. Voor jou, ook online. Rij jij net als ik ook weinig in je auto? Ik heb nu Bundels. De voordelige autoverzekering voor als je weinig rijdt. Check jouw besparing op bundels.nl. Bundels met een Z.
Geachte genodigden. Een kwart eeuw geleden zijn we met krasloten begonnen. We hadden ups, maar we hadden ook downs. Ja, hallo, te lang. Is geduld niet je sterkste punt? Kras een jubileumlot. En dan weet je meteen of je €125.000 netto gewonnen hebt. 25 jaar krasloten. Krassen, cashen, klaar. Een spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. Krasloten.nl. Bespaar op je autoverzekering met Bundels. Een initiatief van Nationale Nederlanden. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Freddy van Tijn met het NOS-journaal. De bouw van nieuwe datacenters in de regio Amsterdam is voor een jaar stilgelegd. Er komen zoveel van deze centers bij in de gemeente Amsterdam en Haarlemmermeer dat er onder meer problemen ontstaan met de elektriciteitsvoorziening. De regio is inmiddels het gebied met de meeste datacenters ter wereld. Volgens de gemeente zijn er nu te weinig eisen voor de datacenters en wordt het jaar gebruikt om het beleid aan te passen. In een aantal steden in Frankrijk is het vannacht onrustig geweest nadat het Algerijnse voetbalelftal Ivoorkust had uitgeschakeld in de kwartfinale van de Afrika Cup. Algerijnse supporters vernielden winkels en auto's en gooiden stenen naar de politie. De Champs-Élysées in Parijs werd door de voetbalfans afgesloten voor verkeer. Bij de rellen viel een dode in Montpellier. Door het hele land werden ruim 70 mensen opgepakt. 20 politieagenten raakten gewond. In de hoofdstad Ankara van Turkije zijn de eerste onderdelen aangekomen van omstreden Russische raketsystemen. Andere NAVO-landen hebben bezwaren tegen de luchtafweersystemen die Turkije van de Russen heeft gekocht. Ze sluiten niet aan op bestaande NAVO-raketinstallaties. Ook zijn de Amerikanen bang dat Rusland zo in Turkije leert hoe het land F-35 straaljagers van de NAVO kan opsporen. De VS is daarom gestopt met de levering van deze JSF's aan Turkije en leidt ook geen Turkse piloten meer op. En het KNMI heeft voor een groot deel van het land code geel afgegeven vanwege zware onweersbuien met veel neerslag en kans op hagel, harde windstoten en bliksem. Mensen wordt aangeraden om open gebieden en open water te vermijden. Vooral uit het midden van het land komen berichten binnen over wateroverlast. Op verschillende plaatsen staan straten blank. Het weer. Landinwaarts trekken vanmiddag dus felle regen- en onweersbuien over. Maar vanuit het westen wordt het wel droger. Het is 19 tot 23 graden. Morgen nog een enkele bui, af en toe zon en 18 tot 21 graden. Dit was het NOS Journaal. Asus nog 1 uur het game in Noorderwiel Live. Sjoerd en Saar zullen optreden in verband met hun nieuwe albummerk. Esther Algraar zal haar nieuwe single hier doen. En Anna Veenstra had een prachtig album met hij zal daar wat live van doen. Dit alles en nog veel meer. Graag naar de reclame. Van vreed 26 juli ont mijn man die 29 juli voor de 68ste keer het Veenhoop Festival. 4 dagen lang feesten, kamperen en de beste muziek. Mij onder oren. Europe, Buckers, Navarone, The Bounty Hunters, Queen Mania, Scrum en de Kilkennys. Shop voor tickets en info op veenhoopfestival.frl. Het Veenhoop Festival wordt Stieper Trog, Abiant Uitzendgroep. Wij zijn er altijd en overal. Bij je thuis, op de fiets, in de auto. Wij laten je lachen. Vertellen je wat er in de wereld gebeurt. En draaien jouw favoriete muziek. Wij zijn er als je alleen bent. Of juist samen. Je ziet ons niet. Maar je hoort ons wel. Luister nu naar de digitale radio van morgen. Je hoort ons allemaal op DAB+. Het nieuwe geluid van radio. Huidverzorging die echt werkt, dat wil iedereen wel, toch? Ik ben Marjolein Leenaerts, dermatoloog. En heb zelf een productlijn voor de huid ontwikkeld. Producten zonder poespas en betaalbaar. Dr. Leenaerts. Van dagcrème, zonnebrand tot babybillenzalf. Probeer het nu, Dr. Leenaerts. Het is de week van de digitale radio. Luister naar je favoriete station en maak kans op een DAB+ radio. DAB+, het nieuwe geluid van radio. Ken jij de huidverzorging van Dr. Leenaerts al? Probeer het zelf. Vanaf nu exclusief bij Ethos. En dan komt die machine aan en brengt die bal naar het perken. Ja, weer een zitbal. Ja, dat is Keertsen in Friesland. Wees erbij. Slijn, 14 juli, Herenhaatklasse vrije formage om 11 uur in Bolsert. Zorg ik op knkb.nl. Voor kinderen met MS is het iedere dag onzeker of ze morgen naar school kunnen. Stichting MS Research geeft ze een toekomst. Ga naar msresearch.nl. Het Keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken door Drukkerij van der Eems en Opel dealer Engelsma en Winia.
Het is weer vreemde midden, maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste oerelwerp van het muzikale dwarsplein van Friesland. Lekker druk. Muzikaal oeren hebben we in ieder geval voor de boeg. Praat staan nog even met Roland Verstappen. Marianne, hoe gaat het? Ja, best. Ja. Nog plan voor het weekend? Jazeker. Morgen Farmfest in Oatrine. Mochten mensen zich hier afvregen in Lauwert, waar leidt dat? Dat leidt in de gemeente Weststelling, waar voor het jonge praat ze hartstikke krummen. Ja. Maar... Krummen? Praten ze krummen. Oh ja, oké. Maar daar hebben ze een festival, Farmfest. En daar is een singer-songwriter contest. En hoe kom ik daar nou bij? Nou, die presenteer ik toevallig. Maar dat is in samenwerking met Friesland Pop. En er komen 4 singer-songwriters en die hebben daar hun finale. Super kids proof, dus hebben meesten nog geen plan more met je. Kom lekker langs in de latrine. De intree is vergees. En nou ja, je hebt een stukje hele mooie muziek zien. Waar ben de finalisten? Wist dat u te hollen? Ah, nee, dat weet ik natuurlijk net. Toen zei ze de vraag hoe kom. Ja, die zegt kom, dus ik heb even een kaartje maken. De finalisten, dat ben Silke van Wijngaarden, Tom Wiegersma, Anieke en Berend Riemersma. En Sarah Seuterman, die komt nog even een gastoptreden, ja, want die had vorig jaar won. En die komt nou nog eventjes een nummertje eraan. Ja, Sarah is geweldig. Ze is echt een fantastische artiest. Ja, superleuk. En ik zei dus correct dat het heel kids-proof weer. Haar tekst misschien iets minder, maar daar leren ze misschien hele bijzondere dingen van. Piepje, we worden Precies. Hartstikke mooi. Kom straks weer bij die gezellig achter de bar. Roland Verstappen, we kijken hem al even live hier op de Krukker. Maar het spelen, maar dan praten we nog even overeind. Hoe gaat zo'n plaat, zo'n samenstelling van zo'n plaat? Ga je lekker zitten en je denkt, dat vind ik leuk, dat vind ik leuk? Of heb je dan nog gesprekken met anderen daarover? Ja, het leuke is eigenlijk dat ik heb 2 jaar geleden Oase van Licht uitgebracht, album. En het was lang geleden dat ik iets met Nederlandstalige dingen gedaan had. Dus, en de reacties waren daar zo goed op. Ja. En mensen zeggen van, ja, maar je kan eigenlijk helemaal je oude werk helemaal niet of zo. Dus en ik had een aantal LP's en platen gemaakt. En, dus toen ben ik zelf eens gaan kijken. En toen heb ik zeg maar helemaal in mijn eentje de hele album samengesteld. En gewoon 20 liedjes opgezocht. Ik heb gevraagd, wat is het maximum aan aantal... Ja, minuten, ja. 74. 74 minuten. Dus er staat 74 minuten muziek op. Okay. En maar het zijn vooral de dingen waarvan ik denk van... nou, het is jammer dat er nooit uitgekomen is. En de dingen die mensen kunnen kennen. Hoe beschouw je jezelf na al die jaren van muziek? Ben je gewoon singer-songwriter, troubadour? Of zie je jezelf gewoon met een band meer op pad? Nou, ik ben wel eigenlijk de standaard troubadour, weet je. De term troubadour klinkt een beetje oudbollig, maar zo voel ik het toch niet. Mooie liedjes toch? Ja, ik ben degene die altijd met de gitaar op pad is. En of dat nou met een band is, of met een duo, of dat ik het alleen doe. Het is wel die jongen met de gitaar, ja. De kern, hartstikke mooi. Moet je nog spelen het weekend of ben je lekker vrij? Volgens mij, kijk even John aan mijn manager. Volgens mij nog ergens spelen, ja. Is het in de buurt of niet? Nou, dat zal wel niet. Ja. Jij gaat terug naar het schone Brabantse land. Hè? Ja hoor, ja, daar gaan we lekker naar terug. Ik vond het fantastisch dat je er was. Dankjewel. Roland Verstappen, album is uit, dames en heren, overeind. En die is gewoon te verkrijgen. En als ik nog mij dan wordt voor een gratis exemplaar. Dat kent weer 4 van 14 aan. NW van Noorderwien@omroepfriesland.nl. Tot de volgende keer. Tot de volgende. Zie je, oké, hartstikke mooi. Roland Verstappen brengt u bij Arno Veenstra. Nou, ik geef van hier een cd naar de oren. Hok ik even omheen voor de mensen die er beeld bij hebben. En hastel in de radio gewoon lekker onletten. De korst van het herstel. Ze heet een plaat, maar is dit Arno Veenstra een foto? Is dit een tekening? Dit is de Schelling. De Skilge? Het strand van het Schelling. Ja, prachtig. Hè? Het is mooie blauwe lucht, maar het strand dus. Standswit, hè? Ja. De korst van herstel. Wat is het verhaal van deze plaat? Het is een iets serieuzere cd dan onze vorige 3, met de band. Ja. En dit is, het is een beetje een afwisseling van droevige dingen, maar ook hele mooie dingen. Eigenlijk komt daar dezelfde vraag, want Roland vreef van viel die soort onderdeel van een band, best u singer-songwriter, troubadour. Ik ben net verstaat van de hokjes, hè, maar hoe viel dat? Hoe zocht hij zelf als muzikant? Beide ook. Ja. De band blijft gewoon bestaan. Ik ben druk bezig met Anne Veenstra band, dus ik ga lekker mee door. Maar dit is een soloplaat, echt? Ja, puur solo project. Extra opname?
Sorry? Het is ook een echte solo-plaat in die zin. Best echt heel keel te jaren. Ja, het is heel basic. Gitaartje, zang, mondharmonica, soms een pianootje eronder. Dus heel rustig. Ja. Ik wil voor. Zullen we een pinnen moeten we? Leuk. We hebben eerst mee? Met de Hema-worst. Ik ben benieuwd. Vrolijk beginnen in het leven. We beginnen serieus. Anne Veenstra, de plaat, is die officieel uit nou? Hoe zit het? Hij is deze week uit via Facebook, Anne Veenstra, en kun je nog bestellen. Ja, daar komen we straks nog even noemen. Maar ik meen ook gewoon zeggen, hij is intussen nu de korst van herstel. Live in orde. Anna. Goedemiddag. Ze smaakt als spaghetti, bolognese, als suikel met vetspek als patat. Met mayonaise, oh het water. Ja, het water. Oh, het water. Loopt uit mijn bek. Oh, ja, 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 ja. Ze smaakt als bloemkool met een sausie, als biefstuk met veel bloed, als een haring met een uitje. Oh, ze smaakt zo. Ja, ze smaakt zo. Oh, ze smaakt zo. Zo verdomde goed. Ze smaakt als zalm op een toastie, als pizza dynamiet, als een moorkop met veel slagroom. Ja, logisch. Ja, logisch. Ja, heel logisch dat ik van haar geniet. Oh, ja. Ze smaakt als hutspot met Hema-worst, andijvie met banaan. Ik kan eigenlijk niks bedenken. Ja, waarom ik haar? Ach, waarom ik haar? Ja, waarom ik haar zou laten gaan? Oh, nee, nee, nee. Ze rookt als een oude diesel, ze zuipt als een dorstige hond. Ze kan lullen als een dominee, ja, ze stopt van alles. Ze stopt van alles, ja, ze stopt van alles in haar mond. Oh, ja. Ze kan vrijen als een varken, oh lang en intens, ah, ze smaakt naar nog veel meer. Ach, het is een heerlijk, ja, het is een heerlijk, ja, het is een heerlijk mens, oh ja. Nusje. Het volgende nummer. Het heet Ik zal je missen. Oh, ik zal je missen. Ik zal je missen. Ik zal je missen. Ah, echt waar. Oh, ik zal je missen. Ik zal je missen. Ik zal je missen. Ja, echt waar. Ik zal op je proosten. Ja, ik zal op je proosten. Ik zal op je proosten. Ja, ieder jaar. Ik zal op je proosten. Ik zal op je proosten. Ik zal op je proosten. Echt waar. Ik zal om je janken. Ik zal om je janken. Oh, reken maar. Ja, ik zal om je janken. Ik zal om je janken. Ik zal om je janken. Dat is niet zo raar. Oh.
leven is kut. Ja, het leven is kut. Oh, het leven is kut. Oh, zonder jou. Oh, zonder jou. Ik zal over je dromen. Ik zal over je dromen. Ik zal over je dromen. Ja, ik zal over je dromen. Ik wil over je dromen. Ik wil over je dromen. Echt waar. Ik zal je roepen. Ik zal je roepen. Ik zal je roepen, maar tevergeefs. Oh, ik zal je roepen. Ik zal je roepen. Ik zal je roepen, maar tevergeefs. Oh, ik zal je missen. Ik zal je missen. Ja, ik zal je missen. Echt waar. Oh, ik zal je missen. Oh, ik zal je missen. Ja, ik zal je missen. Echt waar. Oh, het leven is kut. Ja, het leven is kut. Oh, het leven is kut. Zonder jou. Ja, zonder jou. Dankjewel. Zo. Leuk, hè, niet? Als doen we nog een, Willem. Ah, Willem, ik was al klaar, Willem. Ik dacht dat de trein er was hoest. Het waar zijn het. Ga ik het waar zijn? Ja. En weer rijden? Ja? Oh, wauw. ik zei, ik sta in de studio. Ik zit er maar even bij. Hij zei, nou goed, dan hoofd op het waar. Dan praten we er nog even over. Ah, leuk man. Ja. Ja. Esther, hier komen. Esther Algerij zal naar die optreden. Is die echt nog iets van... Ik zei het je net tegen nee, hij doet nog hier noemen, dus ik moest even terug de gong in jaaien. Kunnen wij even iets langer praten. Kom eens wat herstel. Hoe hast dit ompakt? Bist du Linda zitten hier en hast er lang hoe 1,5 jaar ongeveer, ja. Okay. Ja. Dus toen... kijk, op zich, we spelen 10 jaar met de band. Ja. En meestal schreef ik de nummers. En ik was dan heel in het vloed, heel veel nummers. Ja. En toen dacht ik, ja, ook heel veel nummers, die kan ik prima alleen doen. Ja. Dus dat was echt de keuze. En op zich ben ik 12 jaar terug alleen begonnen ook. Okay. Toen kwamen de jongens bij. Dus, en met band is het prachtig. Ja. Dat doe ik zeker, blijf ik doen. Ja. Maar ik vind het ook heel leuk om te even serieus. Of niet serieus. Nou, even keel vestjes ja. dus. Ja. Okay. Lekker schreeuwen. Ja, helemaal leuk. Iedereen die mij schreeuwt dan? Of het nice shot? Of pleurt dit eigenlijk gewoon vrij rauw op de plaat? Ja, dat laatste. Ja. Lekker man. Ja. Is het studio in West of doe je het zelf? Ja, zelf. Ja. Echt bijna letterlijk aan de keukentafel? Hast een studio, zie je net? Ja, studio's ook. Ja. Fucking Paradise Studios heet die. Geweldig. Ja. Beeld toch ergens? Ja. Waar is dat hoor? Jelsum, ja, prachtig man. Goed, Anne Veester, dankjewel. Ja, volgende keer draaien noemen ja? Ja, nee, ik stier goed. De komst van herstel. Op meestal deze plaat mooi, fine en ik denk, die wil ik wel ook wel wat meer over weten. Waar moet ze nou wezen? Even een mailtje naar Facebook Anne Veenstra. Nou, wat wil je nou meer? €7,5, dames en heren. Kijk. Inclusief standkosten. 14 nummers. Ja. Nou, zeg maar. Tot de volgende keer. Hartstikke mooi, bedankt. Hartstikke mooi. Anne Veester weer dat. Goed, Esther, we best. Esther Algera. Zo werkt het ook. De Esther komt ook al jaren bij ons del. Anne Veester ook al trouwens. En we gaan ze graag te gast. Esther, want was de nice single uit, hè? Ja, hij heet Blijf. Blijf. Dus daarom blijf ik hier ook. Wat is het verhaal? Nou, het is weer een heel mooi verhaal. Maar ja,
Moest je het vertellen? Ja, het is best wel... Als je, voor de mensen die het nog nooit geluisterd hebben natuurlijk... merken ze wel gauw op dat het wel een romantische ballad is. En dat gaat dus over de liefde. De liefde. En ik denk dat heel veel mensen dat wel heel erg mooi vinden. Blijf. Blijf. Het nummer heet Blijf. Is sinds een maand uit. Ja. En ik ben heel blij dat ik dit mag performen bij jou weer. Ja, ik ben blij dat je er bent. Ik ga die graag te gast. Zullen we gewoon live doen? Ja, ik zeg veel luisterplezier. Liefdesliedjes, daar ben we dol op. Ik in Noorderwiel live in dit geval vertolkt toch. Esther, pak de microfoon, zoek ze. Er zitten wat kabels om vast. Dit is het, live in Noorderwien. Blijf of ga. Nee, ik ren jou niet achterna. Dit gevoel doet me pijn. Nee, zo wil ik niet bij je zijn. Want als jij gaat, dan stopt mijn hart niet met slaan. Ja, als jij gaat, zal ik gewoon blijven staan. Iedere nacht moest ik wachten op jou. Iedere nacht was die plek naast mij koud. Waar was jij? Waar was jij? Want als jij gaat, dan gaat mijn leven wel door. Ja, als jij gaat, ga ik opnieuw er weer voor. Jij kunt niet kiezen, speelt met mij een spel. Als jij nu gaat, dan zeg ik vaarwel en blijf weg. Blijf toch weg. Ik of zij, jij moet kiezen en kies je mij. Blijf dan hier en ga niet weg, want ik meen het als ik je zeg. Want als jij gaat, dan stopt mijn hart niet met slaan. Ja, als jij gaat, zal ik gewoon blijven staan. Iedere nacht moest ik wachten op jou. Iedere nacht was die plek naast mij koud. Waar was jij? Waar was jij? Want als je ja, als je gaat. Jij kunt niet kiezen, speelt met mij een spel. Als jij nu gaat, dan zeg ik vaarwel en blijf weg. Blijf toch weg. Blijf of ga. Ja, Willem. Blijf. Oké, ik blijf. Dramatisch. Ja, dat is heel dramatisch. Ja, het is wat wennen nou even zo met deze microfoon. Kan ik me voorstellen. Het is best wel een hoogstaand zongetje. Ja. Dus, maar het is heerlijk om te zingen. Ja. Want alle facetten die je hebt, die kunnen daarin gebruikt worden. Dat is een geweldige stem. Best fantastisch, jongeres. Blij dat je hey, hoe ontsteert zo'n nummer? Hoe ben je hem de studio ingang?
Nou ja, door... Ben je zelf wat schrijver geweest? Of, Ja, met Martin Sterken. Ja. Maar goed, dit nummer is al een nummer in Engelstalig geweest. Ja. Maar dat is een heel eind terug. Maar ik heb het gehoord en ik dacht van, dit is gewoon mijn nummer. En het paste precies bij het plaatje waar ik op dat moment in zat. Ja. En ik dacht, als ik iets ga zingen voor het publiek, dan vind ik het heel erg fijn dat mensen daar ook iets bij voelen. Dat ze zelf ook iets meemaken. Ja, en dat ze daar ook iets mee hebben. Dus, en dat zijn alle liedjes, hè. Lach met de reden, Het is echt. Het zijn eigenlijk allemaal nummers, sowieso eigen songs, wat voor iedereen heel bekend is eigenlijk om het aan te horen. Zullen we die nog even doen? Lach met de reden? Ja, Lach met de reden. Maar ik moet wel even wat zeggen. Oh. Kun je mijn stem hier wat meer in... Oké, Dolf, de monitor. Maar, ja, haar stem moet iets hoger. Goed. Iets echo. Haar lach, mij nog iets mee, mij echo. Ja, dan blijven Noordwien, Esther! Ietsje, ja. Het is ietsje vrolijker hoor, jongens. Nou, jullie mogen bewegen op dit nummer. Lach met de reden heet het. Begin met een lach in de morgen voor een bijzondere dag. Leg je lat niet te hoog en zie altijd een regenboog. Geef elkaar steun in de rug, een compliment. Want dan voel jij de kracht en jij bent blij dat jij er bent. En lach met de reden, leef niet in het verleden. Focus op de toekomst en geniet vandaag. Oh, oh, ja, lach zonder zorgen, hou jezelf niet verborgen. Maar open jezelf voor de wereld en leef zo als jij dat wilt. Zoek liefde niet ver, maar kijk met open ogen om je heen. Wees eerlijk en vrij en jij zult zien, jij bent hier niet alleen. Redenen genoeg te leven, jezelf te zijn. Ja, lach naar heel de wereld en je zorgen blijven klein. Jawel, lach met de reden, leef niet in het verleden. Focus op de toekomst en geniet vandaag. Oh, oh, je lacht zonder zorgen, hou jezelf niet verborgen. Maar open jezelf voor de wereld en leef zo als jij dat wilt. Ja mensen, hoe warm het ook is, maar kan me niet duiden. Ik zeg gewoon, lach met de reden. Alright. Lach met de reden. Ja, lach met de reden. Lach met de reden. Jawel, lach met de reden. Leef niet in het verleden. Focus op de toekomst en geniet vandaag. Oh, oh, je lacht zonder zorgen, hou jezelf niet verborgen. Maar open jezelf voor de wereld en leef zo als jij dat wilt. Leef zoals je wilt en dankjewel. Esther Algera, live in Noordwien, op naar het Nijs. Inspiratie en handige tips van Intuin viest op terrassentrends.nl. Bij Terras en Trends viest sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en Fabiltuin. Rond 50 verkeerpunten toch heel Nederland. Shop voor een dealer bij Dij in de buurt op terrassentrends.nl. Snijn in Bureau de Vries.
2 uur live radio uit Houderwiek. Voor het eigen zwembad. Het houdt eigenlijk het hele dorp in beweging. Op Boonstra, het innovatieve transportbedrijf. We reden al meer dan 2 jaar een elektrische vrachtauto van 44 ton. En voor de oerlest van de jeugd. Wat de jeugd zijn worden dood, had ik dat vroeger tocht, dan kreeg ik de score van de kant van mijn huid. Snijn al voeren in Bureau de Vries. Een beleving vol tuninspiratie begint op terrassentrends.nl. Wij zijn Boekenvoordeel. Deze zomer voordelig kinderplezier. Keuze uit de leukste lees-, kleur- en oefenboeken. Nu ook veel vakantiepakketten zoals Frozen, Paw Patrol en Peppa. Bij ons 2 voor €5. Boekenvoordeel. Wij blijven je verrassen. De dierenbescherming vangt elk jaar duizenden honden op die intensieve zorg en training nodig hebben. Dit kunnen wij niet zonder uw hulp. Geef deze kwetsbare honden een nieuwe kans. Steun de dierenbescherming met €3 per bericht. SMS hond naar 4333. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Als is nog een optreden van Sjoerd te zijn verbonden met hun nieuwe album. Maar is het nieuws uit de provincie met Dieter Seijers. De fusie van basisscholen de Giel geworden in de Tieken, maar basisscholen de Lijster Igge in de Pijn kind teruggaan. Dat vindt de Stichting Onderwijsgeschillen en het budget dat de scholen in de Tieken dicht gaat. Van de morgen behandelen de stichting het schil tussen de onderwijskoepel dat de scholen ondervalt en een groep ouders die de fusie het zin hadden wil. Nevens de koepel is er geen toekomst voor de scholen, omdat er te min benen in het waren binnen. Nevens de ouders binnen nog genoeg jonge gezinnen die het haar benen op scholen gaan willen. Waarom de Stichting Onderwijsgeschillen nou de koepel gelijk houdt, is nog net duidelijk. Dat we het binnen 4 weken schriftelijk taljochten. Het KNMI had koor de Giel aanjoen van Friesland. De waskoging hield rond 6 uur joen. Rondom in de provincie valt een soort rein en als gevolg daarvan stien stritten blank. Nevens het KNMI de lokaal kans op flinke tongerbuien, maar erin mogelijk windstjitten, hagel en dus flink wat rein. Er kan wel tussen de 20 en 30 mm deelslag in de oeren vallen. Het KNMI waskogend om net het iepen wetter op te gaan of naar iepen gebieden te gaan. Op de IJsselmar is eerst nog kans op wienhozen. Er is een gedragscode opgesteld van mensen die met een drone vliegen willen op het watergebied. Binnen de regels zitten er net in. Het gaat om een advies. Bestuurders van drones worden opgeroepen om rekken te houden met beesten, natuur en andere mensen. Het ministerie van Natuur docht vooral een beroep op het zoenen verstaan van de dronevlieger. De gedragscode hield rond juni takomier. Daarna veroordeelt het Europese beleid voor drones en dat kan ook gevolgen hebben voor de regels in het watergebied. Edwin Meijer van de Jouwer is benoemd als lid van de Raad van Commissarissen van Omroep Friesland. Meijer is bedrijfskundige met romme financiële, economische en commerciële expertise. Hij had al jaren werken in verschillende directiefuncties met de Rabobank. Meijer had financiën ook als ondachtsgebied in de Raad van Commissarissen. Ger Jaarsma is de nieuwe voorzitter van de Raad. In die rol volgt er Tom Baas op, die het in juni aanskien. Aan het waar, de lucht is bruin, er is kans dus op buien met tonger en hagel. Tussen kan de zinnen direct nog bij komen. Er zit een matige, vrij krachtige noordwestelijke wind en het is een graad als 20. Morgen bruin al of, maar dan is het wel meer droog, tot 18 graden. Snij droog en geregeld zinnen en dan is het 17 graden. Opel presenteert de Opel Karl 120 jaar edition. De meest complete uitvoering ooit zit niet alleen bomvol luxe. Je kunt hem nu heel uniek maken met je eigen naam. Stap je nu in de Opel Karl, dan rijd je dus zomaar in je eigen Opel Sophie, Opel Hakim of hoe heet jij? Mercedes? Ja, als dat jouw naam is, kan ook. De supercomplete Karl is er al voor €199 per maand via Opel Private Lease. Op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Kijk op opel.nl. Scherpe korting bij de grootste voordeeltent van Nederland. Alle Big scheermesjes 40% korting. 40% van de prijs af. Dus het wordt big inslaan hoor. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Het is sale bij IKEA. Met meer dan 30% korting op heel veel artikelen. Dus misschien ook wel op die ene mooie, met die handige, leuke, juist. Kom dus snel naar de winkel. De actie loopt tot en met 15 juli. Vier de zomer met muziek. In het Concertgebouw. Met de Bank Giro Loterij Zomerconcerten. Een ode aan de liefde door het Palestine Youth Orchestra en Nai Barghouti. Romeo en Julia en Arabische liefdesliederen op 16 augustus. Bestel nu kaarten op zomerconcerten.nl. Omroep
En welkom bij het laatste jaloer alweer van het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat ik de hele middag Regina al zocht. Had het warm? Ja, jongen, ik had zo... Toen net in de oergang, hoor. Zit we daar net hoe haaien? Oké. Want ik wil natuurlijk nog wel een beetje op elkaar gezet worden. Hè? Maar het is hier lekker warm in de studio. En het is echt een hoop drukte. Dus zei ze van de middag, nou, ik weet net tot de volle publiek komt. Maar ik wil net vervelend wezen. Het zit hier volle bak. Ik zei altijd op internet, show maar komst. Maar voor de rest, ja, ik weet het echt nooit, letterlijk net. Nee, precies. Nou, maar naar mijn chef. Ja, het zit je van... Oh! Die hele fanclub van Sjoerd en Sa, die is binnenkomen. Nou zitten we alle hier vol. Dus, En de worst is wel op. Nou ja, dat... Ja, nou, die is op. Nou ja, volgend na de simmen we naar je wjast. Nog plan voor het weekend? Ja. Nou, vertel. Ik ga erop uit. Oh jee. Ja. Gist hij zeker? Ik ga anoniem meer op uit. Ja, dat kist toen net. Oké. Dat kist toen net. Dan is just het wel weer op Facebook. Oh ja, op Facebook. Ja, hartstikke mooi, man. Maar ja, nee! Hey, Up. Ik zeg iets van vikingen. Ja, want wij hebben, nou moet ik even spieken, ja, want ik ben natuurlijk nog net helemaal inlezen. We hebben 16 oktober hebben wij een uitsturing over de vikingen. Wat gaan wij met de vikingen? Ja, wat hebben wij net bij de vikingen? Oké. En dat bedoelt in gearworking met het Fries Museum. En daar is een tentoonstelling. En die nou ging ik even spieken, jongens. Dat is heel modern, dan is het op hun telefoon. De tentoonstelling bij vikingen. Ja. En daar wordt het clichébeeld, stiert er letterlijk, van de vikingen om 4 worden. Want vroeger, wij toch nog natuurlijk vikingen, nou dat ben alweer woeste lui en rooftocht en moord en doodslag. Ja. Maar dat wie een best wel hele, geciviliseerde cultuur, zeg maar. Ja. En daar gaan wij het eens even nog hebben. Ze staan ook al van de woordpikken, hè? Die winnen er eerst. En toen kwamen de vikingen. Ja, klopt. Ja, en die win ik eerst onder de jonger, hè? Toen winnen de woordpikken even mijn vakantie, en toen kwamen ze weer om en toen kwamen we... Nou, ja. En toen, eigenlijk komt de beschaving uit de woorden. Dat was maar zeggen. Nou, maar wist wat? Misschien met het Fries Museum daar ik maar even een tentoonstelling om. Het wordt gewoon negeerd met het Fries Museum, dat moeten ze eerlijk vertellen, dat verhaal. Nou, ik zou zeggen, spring op een bres, erheen, hè. En dan komt de bij u dan, toch? 16 oktober. Ik in de viking uithingen. Dan komt zo de viking bij u uithingen. En dan kan je direct even dit hele clichébeeld om 4 werpen. Dus zo zei ze, nou, ze komt uit de woorden, de beschaving. Ik ga naar de viking Volkert. Dag, Volkert. Ja, alles in mij, alles onder mij is... Alles komt toch uit de woorden, hè? Ik ben echt een en al viking. Ja, hè? Ja, ik kies wel Sjen. Nou, maar zie wij weer. Nou, ik zou er maar om denken. Ja. Oh nee, wij hier de herders, maar... De herders? Wat hier de vikingen dan? Ja, wij winnen zeer... Ik zat dom, Biel. Ah, nee, jongen. Herders is volle beter, man. Nee, jongen, Biel, dat zet volle mensen horen onder dik. Nou, Dominique Kolma. Ja, nee, prima. Wat een zinnesimmer, en zonder het gedonder, dat je bij mooie dagen als dikke druppen Rijn, als rechtopstaande kragen, maar we dit lekker een simmer zonder vragen. Zo begint uw nummer Sinnesimmer. Betacht en skreun troch een dichter, Andries de Jong, troubadour, Adrie de Boer en ik zou de gek. Vorige weken hingen wij van dit nummer clipopnames. Te hoopjen wie dat het een mooie, prachtige Simmerse dag wezen zou. Maar het wie aardig bewolkt en het waaide dat het rekken. Windkracht 5. Alle decor, tuinstwoon, tafeltjes, bekers waaiden over het strand heen. Zwembanden, hoedjes, strandband waaiden de ruitkraag in. De truie parasols, die koerden ik bij het oude ijzer. Alles on punt. Het wie een leuke, maar dus zeer dure middag. Ik kwam met mijn bootje naar de opnames. Ik wil simmers. Maar doe ik weer omvaren zo, stond de golven van de mar, de lion, wel 1 meter heeg. Ik waande mij haast in deadliest catch op de Beringzee. Ik ben gauw weer om naar de kant te peddelen om te voorkomen dat ik skipbreuk lierde zoe. En ik heb redelijk paniekerig Adrie de Boer opbellen als hij mij ophelikkoer naar de auto. Hij kon me natuurlijk echt moeilijk versoepel litten, dus wie is zo aardig dat het waan. Uiteindelijk is het een aardig simmersclip geworden en het is hoe al te beschermen. Maar ja, simmer is simmervakantie. Een soort bedrijven, squan en mensen gaan de simmermodus weer in. Ik nou er win, waait naar Joert naar de simmer pas weer verder. En Willem zelf op vakantie. Van januari roept er minimaal 2 keer per uitsturing dat hij naar Schotland daar gaat. En de beste dagen al onthouden, denk ik. Ja, haast. Ja, nog 12 weken of zoiets. Nou, dat is nog wel aardig. Dus nog wel aardig onthouden trouwens.
Aanst is het simmer in Friesland. Wij krijgen de Scootjesstrijd weer op het wetter en waar we het heer en meester dit hier. Het Veenhoopfestival komt er ook aan en dit hier mooi de vagineest pontons en feestketen erbij. Elsenien moet nou mooi een bootje lietser als 12 meter komen. Ik hoop je dus verharren dat het net te hard waait in het Grietmansrak. Want dan kon Adrie het nog wel eens druk krijgen. En de temperaturen zullen die ook weer naar 30 of 34 graden stijgen. Zo'n dan Piet Paulusmas in darmen liek als vorig jaar ook weer van de meekruid. Van Piet en de natuur hoop ik op een 24 graden en wat draaiwetter. En waar ik op vakantie zal, misschien voor het eerst in mijn leven naar de Veenhoop of de Scootjes onmorgen. Nee, ik moet gewoon spelen. In mijn eerste column dit jaar zag ik dat ik misschien een voorstelling over de Wolfmaatje zou. En in mijn laatste column van de Simmerstap steen ik voor de première van een voorstelling over de Wolf. Ik vier mijn simmer vooral op de Veluwe in wolventerritorium. Ik hoop je dat ik de levend weer bij kom op waaien naar het mooie Friesland. Zei ja, er zit er misschien nog een weekendje camping het wiet van me in. En oors, om mij in simmersferen te waan, kan ik altijd uw veskes zinnensimmer nog even opzetten. Lekker bakken boeken in die eigen achtertuin. Vergezen zonder zwargen bak nou dat vlees maar bruin. En doch eens maar een pilsje nemen, zelfs ik in. Het is vrij en het is gezellig. Man, deze simmer krijgt het zien. Ik wens iedereen een prachtig mooie, net al te warme simmervakantie. Hey, dankjewel jongen. Alsjeblieft. Dankjewel. Naar de simmer hè? Ja, dan gaan we gewoon weer vrolijk verder. Hè? Hartstikke mooi man, goed zo. We praten straks nog alleen piepval. Ik ga eerst even naar de volgende muzikale gasten. Sjoerd Steenstra en zijn muzikale maten. De wegen van het tiet is wel leuk. Want ik kijk op attendeerd en dan kijk ik in boekjes, jongen. Ja. Ik begin voorbereiden hoe die foto's. Wat leuk dat oude foto's erin die in haar Sjoerd. Ja, ik heb net aan. Ja. Oude jeugdfoto's. Echt, ja, klopt. Prachtig man. Nou, we hebben nog PRI'er dingen. Hier is 4 en dan worden die kijken wat jonger of kijken wat ouder. Maar ben al hier. Waar zit je achter het drumstel? Ja, dat is Sjoerd, hè? Oh, dat is die Sjoerd. Ja, ik heb het blond even sheen, hè? Nou, hier is wat donkerder worden. Alsjeblieft. Ja, dat dacht ik. Ja, zeker. Wat, wie is dit? Hier is 5. Ja. Steeds. Ja, prachtig man. Ja, super. En jong begonnen, hè? Jong begonnen. Ja, daar had je met de goed in staan. Ja, niks. Hey, wat is het verhaal van deze plaat? Ja, nou, de titel zei het al, hè? De wegen van het tiert. Ja. Dus laat je maar vallen hier. Het is gewoon eigenlijk in principe, het is weer een nieuw verhaal. Over een, ja, ik zeg wat omschreeuwen. Hoe hebben we het ook alweer over omschreeuwen? Een mooie... Het is een reis door het tier. Ja, een reis door het tier, maar emotioneel, maar relatie. En hier en daar is een keer goal. En dan komt eigenlijk even een flinke, heftige plaat dus natuurlijk. Ja. Een beetje agressie. Die had er al je bij, hè? Ja. Alles. Dat heb je leven. Dat heb nog niet gezegd. Ik heb wel lang breed praten, maar... Je begint als een speer, hè? Mukpop en oren plakken al spelen, dus het gaat maar lekker, hè? Ik vind het fantastisch. Ik kan me voorstellen. Het is super. Ja. Jongen, werkelijk weer. Het is... in werkelijk dat het echt gewoon rete snel. Ja. Wat zou te zeggen? Er waren een paar mooie optredens, dan komen het hier dat ik stingen. Dus, maar altijd meer bij. Ja, altijd meer bij. Ja, goed zo. Sjoerd is zo. Nou, dat mag ik even weer letten. Sjoerd, ik verdedig een beetje dezelfde vraag. Het is een beetje een reis in de tijd, deze plaat dus, maar net alleen de textueel, maar ook muzikaal. Muzikaal, textueel, maar het is vooral weer een verhaal in die je van verschillende dingen die mij maken is niet leven. Ja. En ja, de mooie dingen, de minder mooie dingen, alles wordt beschreven. Ja. Maar het is meer een feestje dan het Westhart. Maar jongen, we gaan net zo volatierd mee, dus we met spillieblek zien. Ik vind het al je best. Ja, de studio. Nou, oké, je hem redden. Leef in Friesland, je komt daar. Wie op een mooie simmerdag ik zeg, wat is die dan wat? Mijn hart sloeg, zij zegt naar mij. Het kreeg de promes van de brood, zij stapte restig op mij. Oh, en jongen, knip er jochting mij. De tijd stiet stil, mijn lieve vreer. Op deze warme simmerdag liet mij. Jongen, ja, liet mij razen uit mijn longen. Want oh, doe jest bij mij. Dus leefde in Friesland, leefde in Friesland. Dus leefde in Friesland. Dus leefde in Friesland. Ja,
Willem. Oh. De Frieske vrouw. Zij had krek wat neer. Ze ben nuchter lang en blond. En zij is verrekte Chris en liet mij jongen. Ja, liet mij razen uit mijn longen. Want oh, hij promised no yes bij mij. Dus leefde in Friesland. Leefde in Friesland. Dus leefde in Friesland. Dus leefde in Friesland. Ja, leefde in Friesland. Dus leefde in Friesland. Maar pak de leefde en leed haar weer net gaan. Sjoe de leefde, zij is die het leest, maar er kon misbaar in bestaan. Oh, de leefde, zij zal komen en de leefde, zij zal gaan, maar weet net waar. En haar leven leed mij, jongen, ja, leed mij razen uit mijn longen. Want oh, hij promised no yes bij mij. Dat is leefde in Friesland. Leefde in Friesland. Dat is leefde in Friesland. Dat is leefde in Friesland. Ja, leefde in Friesland. Dat is leefde in Friesland. Dank u wel. Erg in erg. Het wie op het gesteren wanteert. Het telefoontje liegen er net om. Zij het als ik koe naar het ziekenhuis. Zij leidde mij de eigen dicht. Ik lei haar hand, jip in die van mint. Al eerste asem verliet haar lief en mijn hand. Door de zak kort. De kop is vol, maar mijn herinnering leeg. Ik wist dat je zakken, maar ik klauter je omheen. Rol je mijn hand af voesten en ik steen klaar. Hand in hand, meide der. Jarenlang had ik omzwalkt. Ik stapte van de ene naar de andere rad. Want ik het paard weer bjuster weer. De wieren van mijn leven verlennen. En ik valde het lood van een stem. En voordat ik het wist, die ik echt in echt bij hem. De kop is vol, maar mijn herinnering leed. Ik wist dat je zakken, maar ik klauter je omheen. Rol je mijn hand af voesten en ik steen klaar. Er in echt, meide der. Meide der. Dit is mijn leven, dit is mijn kar. Al ben ik down en in de war. Ik schoot je zijn hoofd van winterzorg. En sluit mijn eigen van deze brood. De koude tekken verlet mijn ziel. En ik sloeg ineens het gruttere gehiel. En ik jou mij toe en het is wel klik. Raast naar de hemel. Ik wil dit net meer, ik ontspan mijn voeten. En ik steen net meer hand in hand. Net meer en in hand.
Mooi, dan was snel een wissel. Wij zijn net shooten zo, zonder dat er een gevoelige noord bij komt. Dus dit is Memmeleverde. Hey mem, hier is een brief, schreeuwen vanuit mijn hart. Ik wil zo graag dat sto deze woorden wist. Want ik liep je, mijn leven los en als to dienst. Zo de tijden ben verloren, zonder sto je nog wist. Door jou is in verjouwing, in God in een hemelske droom. En hoe graag ik dat ik wil, ik leef je een heidens bestaan. Daar is ook God zegst, daar zoek ik de natuur. Een scheppende kracht, een macht van woord. Maar één ding must du weten. Als ik zoek je stroog het ruut. Mem, dan raas ik daar de hemel. Oh, dit een besluit. Maar als ik daar even in mij, dan is die God mijn God. Dan zet ik alles op alles. Ja, wat de rek maar bad. Sjoch mijn beb, die mem, wat grut in het skaat van de oorlog. En haar sjoch op het lippen, dat had zij onder jou gebracht. Het lippen hier grezen, en van alles stief verst. Van begin aan het eind, en dat heel gerest. Maar ik ben grutbracht in een oorentijd. Wem doe juist mij het leeuw, maar de maatschappij bracht mij twaarstrijd. Dat de Bijbel verzoen is, en God er echt bij. Dat beeld van een God er in de wolken, docht het net meer voor mij. Maar één ding was ooit, als ik sjolk jongens stroog het ruut. Ja, mem, dan raad ik daar de hemel. Oh, dit een besluit. Maar als ik daar even in mij, dan is die God mijn God. Dan zet ik alles op alles. Ja, wat de rek maar pakt, dan zet ik alles op alles. Ja, wat de rek maar pakt. Alles. Ja, wat de rek maar pakt, dan zet ik alles. Wat de rek maar pakt, dan zet ik alles. Ja, wat de rek maar pakt. Maar één ding must weten. Als ik sjolk jongens stroog het ruut. Ja, dan raad ik naar de hemel. Oh, dit een besluit. Maar als ik daar even in mij, dan is die God mijn God. Dan zet ik alles op alles. Ja, wat de rek maar pakt, dan zet ik alles op alles. Ja, wat de rek maar pakt, dan zet ik alles op alles. Ja, wat de rek maar pakt. Maar wie shooten zo? Dit weer met me leven. Is nou je album De Weg van de Tier, dat kun je bestellen. Facebook, Frisian Music, via de Hoenekop Shop. Ja. Doe eens een berichtje. Een mooie keer werken mee de Hoenekop. Ik ben al net helemaal klaar met dat short. Album is uit, dus De Wegen van de Tiet.
Mem leeft, dat gaat natuurlijk die mem, daar is het heel zwaar mee om. Maar dit album is een oor opdroegen, hè, aan het wiebe. Ja, het album net. Tenminste, een soort erfstuk. Er zit een nummer op, dat heet mijn erfskip. Dat is van een kameraad die ik vlien hier verlem ben. Had lang vochten, liek als mijn mem. En ik ga opzien hebben uit mij hem dat nummer skreun. Op zo'n manier. En dat nummer, dat is een eerbetoon aan hem. En staat ik op dit album? Die staat op dit album als bonustrack, ja. Mooi om die tradieren in een ontwikkeling te zien. Want toen kwamen ze direct binnen en er vind ik een hele oude muzikant is die wurg. Mooi is dat het verliezen net vies, maar toch wel terug ontwikkeld. En ik denk dat Sjoerd daar wel het voorbeeld van is. Dat is absoluut. Lijkt het zo stellen? Ja, absoluut. Dit past helemaal bij waar we momenteel staan. Ja. Dat kan ik me heel goed voorstellen. Ja, absoluut. Plaat, via de hoenderkop dus te krijgen. Ja, via de hoenderkop shop. En natuurlijk, je kunt dus een berichtje doen via Facebook, sjoerd@gmail.com. Maar een goede gearwerking met je mail, dus die weet er eigenlijk alles van af. Het is een mooie plaat, mooi optreden. Richard Venster, Jacob Wiensma, Sjoerd Verweda en Sjoerd Stechter. Dank je wel. Graag gedaan. Dan gaan we die ding. Waar is Jildo? Want Ja, toen hè? hier staat, laten we toch even vrolijk eindigen. Logo en mooi wief. Ja, dat klopt. Ja, Jildo die had uw logo's maken en Jildo is de faam van Jacob. We konden net over brengen. We zeiden Jildo had uw logo gemaakt, maar we bedanken haar gewoon omdat ze een ontzettend mooi wier was. Ja, daar krijg je kleur van. Ja. Sjoerd is af, via de hoek op. Dank u wel jongens. Yo, applaus. Dames en heren, dit weer Noorderwier live. De lijst voor de Simmerstap 30 augustus ben we weer. Ik bedank Regina voor alle mooie vlogs. Dank u wel. Ja, graag gedaan. Goeie simmer. Graag dien, zei ze het, hè? Doe ik een hele goede simmer en een hele protte wille in Schotland. Maar ik vind wel dat het even een rokje meenemen mag. Oh god, hoor op. Nee jongen, ik ben boven de 50. Maar met haar. Even origineel, hè? We sturen de foto's. Marianne, leuk dat je wist. Kom naar de simmer weer. Ik kom zeker weer naar de simmer. Best altijd welkom. Dankjewel, publiek, muzikanten vooral. Wat zonder hem, koeikje, Noorderwiermeidje. Bedankt Martijn, Dolf, camerameesken. Sorry van mijn oerlest. Ik ben nog een keer druk en veel eisend. Maar na de vakantie geef ik lekker verder. Hoi. Dank wel. Als de rest van Nederland ultra relaxed op het strand leidt. Te niksen. Stiert Friesland stief van de spanning. Het scootjesiel. Is dit hier een dikke poesterwien? Het vierleppen. Ja, giet mooi. De PC. Die gaat er wel door heen. Het is weer haar Savier. Simmer in Friesland. Maar het scootjesiel, de frullen en de PC. Maar ik het vierleppen, de snitswieken en al die oorrichtenpunten. Omroep Friesland zit er bovenop. Meer weten? Check omroepfriesland.nl of de Omroep-app. Weg van de drukte. Geniet van Thüringen. Met fantastische natuur en de cultuur in historische steden zoals Weimar en Erfurt. Fiets of wandel de mooiste routes en kom helemaal tot rust. Het kan allemaal in Thüringen. Het groene hart van Duitsland. Slechts 6 uur rijden van Nederland. Ontdek meer op vakantie-thüringen.nl. Huidverzorging die echt werkt, dat wil iedereen wel, toch? Ik ben Marjolein Leenaerts, dermatoloog. En heb zelf een productlijn voor de huid ontwikkeld. Producten zonder poespas en betaalbaar. Dr. Leenaerts. Van dagcrème, zonnebrand tot babybillenzalf. Probeer het nu, Dr. Leenaerts. Sommige beslissingen veranderen uw leven. Zoals kiezen voor de Range Rover Evoque Hello Edition. Ontdek een nieuwe wereld in design, kwaliteit en rijplezier. Op de weg en off-road. Standaard met automaat, vierwielaandrijving, navigatie en nog veel meer. De Evoque Hello Edition. Beschikbaar vanaf €61.990. Financial lease vanaf €399 per maand. Meer informatie op landrover.nl of bij de dealer. Land Rover. Above and